Heb je dat het gloed daar goed is? We zijn nu op alle kanalen. We zijn op alle kanalen. Strak in de dit ether. het de channel goed is. We zijn op alle kanalen, hebben we hier een borrel. Ja, het. Pakken. Dit is Borrel. Een borrel. oeral Borrel. live. Wie binnen we? Mensen hartstikke leuk dat je mooie show. Ik zeg al wat reacties hier al binnenkomen. Hartstikke leuk, want we zijn al eerst live en we zijn al mensen die zeggen hoi, hi, ik ben ook weer van de partij, zei het lampje. Bo die zei het zin om het zag. Fuck het vergeet Bo, hoe gaat mijn liedje? Want Bo die is ook een dijs beval. Ja. Dus die zit ik in de, nou die lijkt waarschijnlijk nog bij het en dan, dat bandje in de grond. Martijn Pool, dat was ik vorige week al. Die reageert waarschijnlijk op morgen niet. Oh, die weer de vorige week ook al klaar voor. Iedereen. Meestal ben ik al klaar voor, dan maar weer al lang beginnen, joh. Maar ik ben er ook eindelijk klaar voor. We gaan hier een beetje staan. Ik hier inderdaad, gewoon in een oor hier. Dan mag ik even zien, Viper. Zeg ik van, neem een Westmalle triple. Die zoek zelfs ik helje, maar ik moest in de gauw giet. Ik ook niet het eerst vinden in de supermarkt. Dus het is toch een afvliegen. Maar dat is echt lekker. Dat is, nou, ik ga hem preunen. Nou, ik hou het wel eens preunen. Ik vond het lekker. Vond je het lekker in? Ja. Afvliegen, daar is nog wel een slok rond, hè? Ik ga even een slokje, jongen. Voor mij is afvliegen, dat een technisch verhaal is volgens mij onderdeel van Heineken, toch? Ja, dat is zo. Ja, moet ik ook, ja. Voor is afkomst van Heineken. Brewed in Belgium zit je Speciale dus. bier van Heineken. Ja, maar dan mag er niks meer uit worden, joh. Nou. Ze brouwen het overal, maar binnen van een merken, ja. Dan mag het de meeste gewoon niks uit, joh. Mooi. Mooi dat iedereen er weer is. Ja. Toch? Ja, hartstikke leuk om weer te wezen. Kom een beetje goed trouw, meisje. Kom je een beetje goed trouw over de band? Hallo, hallo? Hallo, hallo? Ja, hallo. Hallo. Dat betekent gewoon hallo, hallo. Nou, hartstikke leuk dat je maar weer inschakeld bent. Ik ben gewoon hetzelfde verhaal. Nee, dit wordt een continue loop. Ja. Vrouwtje anders mij direct weg. Klopt, had de Heineken opkocht, zei Jelke de Boer. Jelke Boer kan het doen. Houden even mee werkt Jelke de Boer. Of hard werken, ik weet niet dat je wel nog werkt. Want ja, de baren die mensen worden natuurlijk wat dicht. Dus werk in een bar, dat is die werk sowieso niet echt onder orde. Nee. Dus dan, maar goed, die had wel eens in de bar werken. Hè? En als je in de bar werkt, dan wist dat, hè? Dan wist precies wel het dier waar je Nou, komt. proost, hè? Hey. Hey, je was nooit echt proost? Nee, Is niks? vind ik smalig. Nog steeds net, maar al die weken quarantaine die we al achter de rij gaan. Hoeveelste week is het eigenlijk? 4 of zo? 4? Nee, ik had daar Zes? houden. Ik denk al wel 6 de zande weken, dat denk je. Oh, machtig, joh. Marcel van Kammen die gaat hut op afliggen Belgisch wit. Dat is noffelijk spul. Wat drinkt nou dan, Marcel van Kammen? Maar het is meer zo'n zwiertbier, man, toch? Een zwierbier. Zwier. Nee, zo'n zwierbier, man. Handjes. Handjes wassen, toch? Ja, handjes wassen. Ja. Nou, dat is leuk dat je hem weer sjoggen. Ja, wij zitten het Jood even nog hard. Nou ja, je meent al sjong vorige week had het lekker wel gaan. Het is Jood de 7 shots van de Friese Vlogger, hè? Dus ik ben er een op uitwest. Maar waarom had je ervoor gekozen? Waarom had je voor zo'n shots gekozen? Waarom? Ja. In plaats van 8 of in plaats van... Ja, volgens mij gewoon. Dat is een heel specifiek aantal. Ik denk zo'n shots. Zoals is het zien. Ja, op internet als dan lijstjes maken, dan was het altijd sowieso oneven getaald van. Nou, Jorgen liep met de volle 4 te weinig. Ik denk, zo'n is precies genoeg. En zo'n is natuurlijk een Bijbels getal. Ja, dat zo? Nou, zo'n komt toch overal voor in de Bijbel. Zo'n daar, de weekend wordt zo'n daar. En hey, God had de aarde in 6 dagen schept. En die zo'n daar, die dan een rustdag. Dus dat is dan... dat is dan Een mooi verhaal. Ja, mooi toch? Ja, jongen. Maar ik dacht zo'n shots, zo'n dagen in de week. Elke dag een oor shot. Dat kan ik, ja. Op mandjes drinken, al die dan. En dan komt er een shot natuurlijk. Maar we beginnen met een shot, maar we gelijk maar in de ring klappen. Maar is dat... Ja, nee, we hier ik nog even van, omdat er ook nog een prettig jeugdige kijkers zijn, dat ik mij wel willen, hè? Ja, Dan kan hij natuurlijk ook even iets pakken, maar net geen shots. Hè? Geen shots. Nee, Maar bijvoorbeeld ik Ranja of zo. Of iets smarts. Nou, ik ga wat hellen. Wat was voor helle dan? Nou, ik weet het meestal tussen gaan, maar... Nou, ik ga even, ik kan wel even een verhaal vertellen. Want ik ga in de flat winnen met Mark. Ik weet dat Mark ik zit te zien, maar dan dronken we ook wel eens hele zwaardige shots. Dan geven we kaarten, toepen heet dat, toepen. Nou, een kaartspeltje en als het dan vollendigd, dan dronken we een atje ketchup. Atje ketchup, gat. Ja, jongen, dat is echt heel smarig. Maar we hier later hier we nog iets moois betocht. En nou, als dan de eerste keer vollendigd, dan mochten ze een bepaald iets in een beker doen. Iets smarigs. Het was maar vindenkoers in de koelkast. En degene die daarna vollendigd, die moest er dan iets in doen. Nou, die hebben dan 4 of 5 keer. En degene die dan als laatste vollendigd, Ja. die moest dat opdrinken. En ik weet nog een keer dat mijn huisgenoot Mark, die toen vollendigd. En die moest een mixje drinken van knakworstvocht, met augurkenvocht, wat rundvleessoep en molken en rode wien of zoiets.
is een heel bijzondere combinatie. Gadverdamme, had het net. Ja, dat is heel vies. Gadverdamme. Nee, ik hier een roos UC had ik in mijn naam. Ik ga met roos UC voor de jeugd. Ik denk voor de jeugd. Kijk, eens een shotje roos UC nemen, hè? Ja, nou was het een shotje roos Nee, maar doorkijken, hoor net. Dus ik moet heel zwiert en bende erbij. Ik weet ook een keer dat een goede vriend van u toen we een keer in Ierland. Ja, Ierland waren we even mee en die dacht van, oh lekker jus d'orange. Alleen nog wat hast er in die landen, dat is dan jus d'orange siroop. Ja. Dus die jongen die zoekt even op een goede maan, maar een goede moon. Zoek er even lekker even een kater. Ik denk even lekker even op die jus d'orange. Dus die nam ik toch een slok en die giet al even gelijk over de nek. Nog veel geen naam, maar als diegene shot dan weet je wel wat het is. Je moet niet maar wie mappen. Nee, die weet er wel bij. Ja, tuurlijk ben je erbij. Oeh, de burgertje. Roosvissee, wat moet je ermee? Nou, shotten. Oh, ja, die jongen. Een beetje is zo. Ook een zonrek, hè? Dat zit ook bij. Maar het staat vol Shotje chili saus. shotje chili, shotje sambal. Maar dat gaat er echt goed in. Maak ik mij dan of Ja, drinkt al titelingen? Ja, nee, best. Oh jongen! Oh. Ja, nee, je beginnen met mij. Dat is eigenlijk met de 8 shots. Want dit is eigenlijk de 8e Nou ja. shot. Dit is even We beginnen met de 8e, maar dit is de de 8e roosvissee. shot. Hoe goed hier? Oh, thuis spiegel trouwens, ik het heen. Maar Ja, ik weet het. Ik vond het niet eens heel smarig, maar ik zei ja. lekker, neemt je vruchtendrank dit. Lekker hoor. Zit ik een vitamine C in ook, hè, in roosvissee? Ja, daar moet ik C, hè? Maar C zit erin. Roosvissee. Vitamine roos. Geen idee, joh. Het wordt er in de wankjes, Eduard. Ja, ik zal je vertellen, lampje. Het is best wel warm hier. Ja. Er werkt hier ook een jongen in hetzelfde kantoor, die klapt je de kachel zo het zo weer doen. Ja. En dan is het heel duizend warm. Plus, we gaan niet eens hebben een hamburger opbakken, weet je. Dat is een hele grillplaat. Dat is gewoon ik het altijd. Had het hier een beetje mistig lijkt het. Ja. We gaan geen afzoekkap. Een lampje, dat is hetzelfde die de vorige keer hoe die begon, als je zo introvert bent. Maar nu komt Sneaker heel extravert door. Dat is wat. Een lampje, jongen, die had lag wel eens, jongen. Bliksem, zelfs meerdere camera open. Dit wordt al professioneel, zou zei Matthijs van der Zie, Wal. ik zit Dit er is- geen op onze Facebook stream te Dit is zien. gewoon echt een serieuze borrel gewoon, weet je wel. Je zit je net samen wat het man. We hebben Wilmer er ook bij op Facebook. Hè. Daar ben ik natuurlijk kijkers. Wilmer, jongen, de Koningsherb. Jacob Slager en Robert Tienstra. Nou, Zo? ze Maar zijn net er al vier, even hè? bij. De Facebook-kijkers, hè. Mooi dat ze er binnen. Ah, goeie, de product placement is weer reuze, zei hij in amsterdamvideo.com. Ja, maar we kunnen er net voor betalen. Dus amsterdamvideo.com, als er nou wat verwiest dat mensen dit sponsoren willen, dan jij het graag. Want de Misschien product wel- placement is gewoon heel vrijwillig. Misschien was het achteraf sponsoring. Achteraan sponsoren, kan dat echt? Dat is nog heel doen. Ja, ik heb geen idee. Hartstikke leuk. Ik hier een lijstje nog. Ik ging een heel kwart lijstje maken nou, want ik wil nog een paar dingen net vergeten. Want heel Oké. vaak dan praat ik maar in de wilde wei en dan vergeet ik van alles en Kom dan maar. gebeurt er weer van alles. Nou, ik wil in ieder geval even... Bestaat dit ook uit zo'n punt dan net? Nee, dat ben je zo'n punt. Oh. Ik wil graag even als eerste moet ik even jongen van mijn broer en zijn vrouw Bertha, want die ben je 4 weer trouwd. Nou, Is toch geweldig? 4 weer. Lang zullen ze leven, lang zullen ze leven, lang zullen ze leven in de glorie. Ja, Jongens, daar wil je trouwen. Hè? tuurlijk. In de glorie. Ja. Ja! En de glorie, ja. Maar zit ze wat te zien? Ik Hij was kerst achteraan. Hoe zei de man wie in deze week 44 hier trouwt? Ik zeg me joh. Dus ik, hij de man van het Lokweensken, maar het 44 hier, maar ik zou bezien, doordat ze 44 hier Lien natuurlijk trouwd binnen, nou, zo ben ik hier echt Zo best op de zo ben ik aarde. op de aardbol plaats. bij elkaar. Dus ja, ik mag met z'n allen nog even dan. Nee, en ja, mijn vriendin is deze week een jenter hier ben. Wat machtig, wat voor een feest joh. Ja, daarom joh. Maar wel heel apart, want doe kerst nergens heen. Hè? Nee, klopt. Dus, ik Dus, had dus al al een je, beetje, hier al feest. En ik had al een beetje in quarantaine, gaan we dat mij maken. In stilte beleefd. In stilte. Nou, ik was dus hij met me in deze week en dan wel even delkaar. En omdat mijn vriendin op hetzelfde dag is, was dat mijn hij met hem trouwd ben. Ja. Dus dat kon we mooi een beetje combineren, dus die ben wel even Delwest natuurlijk. Oh, mooi. En ze zijn bij ons Delwest trouwens, maar goed, dat komt dat ze nog krijgen. Maar eigenlijk in 4 jaar krijgen wij nee hoers belutsen. Oh, wat verdikken, wat gebeurt er een in zo'n weekend? Ik ben er zou raar direct van. zeggen van, ik wil krijg even erin gooien, wat hebben we deze week gemaakt? Wat gaan we deze week mij maken? Ik ga het nog kijk wel zijn, dus dat moest toen een bar. Wat ik al meemaken deze week. Sorry, ik zie de reactie te lezen. Dus ik zie net heel wat op de lezen. Gefeliciteerd, keer 2, keer 3, keer 4. Ja, want zoveel dingen ben ik wat te feliciteren natuurlijk. Ja, dat is een felicitatiewurg. Ja, wat had ik dit? Ik ga eigenlijk net zo heel veel meemaken deze week. Al niemand stream best.
Alleen aan het streamen, maar die. Ja, Maar ja, ik heb geen jetjes of weet ik veel wat, dat soort gekkigheden. Nee, Alex, dat weer wat een saai weekje. Ja, is het Ja. net... nee? Nee, ik ga net zoveel dingen. Sorry jongens. Zullen. Morgen misschien even kijken. Ja, ik kreeg wel je berichten binnen. Dat hangt even van het waar al, jongen. Want ik zie het kijk te zien en het is toch wat Ik kreeg wel je berichten hier binnen, weet je? dreig. We zitten er alweer klaar voor. Groeten Jalke. Oh ja, ik kreeg nou een berichtje binnen inderdaad, ja. Dat zeg ik een Shell net inderdaad. Ik kreeg nou een bericht van nou net van Jalke, maar wel iets meer Jalke. Dus dat zit daar eens even erin klappen. Dat is even voor mijn kitesvriend die was... Tuurlijk, ik zit er zien. Masters even zien. Het is al je green. We kunnen gewoon water over. Hatzee. Ik zit klaar met een radlertje 0.0. Lekker. 0,0 zei hij. Ik denk dat dit Darsjan is. Ja, Darsjan die had dan... Zo, net iedereen zit ik elkaar doen bier. We zitten hier altijd... We menen maar dat we heel veel zoeken hadden. Maar ik kan nog een radler pakken, hè? Een radler. En we hadden nog wat steward hè, deze weekend. Ik shotjes, maar dan puur de flessen zou die hier. Ja, dat is al. Wat voor een dikke. Wil je dat een mooie foto Mag ik zien? hem sneller? Ja, als je 1 keer op klikken, dan is het noem maar vlot, hè? Ja, ik doe mijn best. Ik kan leerd van vorige week. Shots snoeihut uit de fles. En die drinkt Goldstrijk. Waar zit je? Lekker, Oh, dat man. is Erik. Zit je hier in een boot in de studio? Oh, hier? ja. Nou, oh, Ja, die volgt de voor. stream. Oh, dat is wel lachen dit. Hallo. Dat ken ik. Hier kan je gewoon van de doorstring in. Ja. Dan kan je de livestream volgen van de auto. Ja. Nou, kom maar. Kom Kom maar even binnen. Kom maar binnen. Kom nog maar. Dit hoor je 20 seconden Nou, later. is Kom dit maar hier in de binnen. boot in de auto weer. Dat is een goede vriend van u. Ja. Die zit je gewoon boot in de auto weer. Die zit op de ruit heen en dan weer zit te streamen hier. Nou, ik zet de knippel echt gewoon, want die komt eraan. Daar geen bij. Ja, dan mooi dan, hè. Nee, we zien dan meer. Dat spul drinkt toch net uit de fles, dat maakt uit een glas. Wat is dat weer? Nou ja, dat is het Goldstrijk natuurlijk, hè? Hey, vriend van de show, Erik. Hij heeft er niks sjoggen naar je, dus hij heeft hem sjoggen, hè? Nou, mooi man. Ja. Hey, ja, we sjoggen hier nog net, maar. Nee, je staat buiten Hoe de doen we camera's. Hoe doen we dit nou? Kun je ook even bellen, dan maak ik een VMix call aan. Dan doe ik even een tennis hoofdstandje door weer even. Stel wat, hè? Ik stel misschien dat ik het zo gauw van. Want Dit is, Erik is van de techniek, dus die, Ja, dat is de techniekman. die heeft ons ook dit aangeraden. Erik spreekt Nederlands, dus dan doe ik het ook. Ja, dat is een Hollander, hè? Dat is ook net, ja, dat is dat hij soms, hè? En nu gaan we hem even in laten bellen. Maar hij staat hier wel echt, dat kan ik straks wel even laten zien, Ik toch? zal even zien, dat doe ik het, ja? Ik zal even een link sturen zo. Nou, daar komt hij hoor. Dan zullen we daar eens zien. Je zit hier echt nou. Dan kun je gewoon zeggen, je van de doorstelling en dan kun je zien hoe je gewoon live bezig bent. Maar kun je gewoon naar de livestream zien. Had in principe voor mij ook beter beeld nog. Ik heb ook weer net verzin, maar... We willen even zien, dit rotsen dan het vers erin, dat zou ook mooi wezen. Want wordt de muziek al irritant trouwens? Is er iemand die zich stoort met de muziek? Ik ken nog niks, maar dan was het nog wel erg zacht staan, toch? Dan mag ik even zien, ga ik hem hier wel insteken? Oh, hieronder zit er nog. Call van... Een beetje Sambuca. Ja, Dit is ja. Sambuca, zei hij. Ik ben naar die een shot takken. Ja, ik kom je wat binnen hier. Ik kan wel eens even zien, hè? Pers Zo. hem even- Dit film met Hey, vraagtigheden. Dus ja. zo zitten we hier dus Ja, wel. ze zit weer dus wat, hè? Zo kun je het, ja. Nou, dus ik weet het zwaar. Ik heb wel in zo'n heel oude film. Ja. Hé, je bent een film, zwaar, hè? Dat die met die een beetje vroeger ook altijd op film. Ja, Ja, dit is het- wel een heel scherp beeld dit trouwens. Nou, het ging net streamen hier, maar ik wil het streamen. Dit is hetzelfde grap, had ik jodel jij hè? Ja, die heb ik ook al. Ja, wil je hem nog een keer? En dan doe ik hem even aan nog even. Ja, nou bist er weer in, Erik. Ja, ik zie het. Ja, Ja. de shortje. Ik kan zien als wanneer het live bent. Nou ja, ze Dat zit zit weer zelf dus ook wat, hè? al. Nou ja, proost, hè? Proost. Proost, proost, proost. Het werkt dus, Erik, dankjewel. Ja, dankjewel. Ik kan ze erop pakken. Oké, doei. Nee, je hebt pak een stoel, blijf je zitten. Final Leisure Suite Larry muziek op de achtergrond, hoor. Hahaha. Leisure Suite Larry, dat is een oud speeltje. Ja, dat Als is het vroeger spelen. Nou, ik weet meer van, hoe heet het? Monkey Island. Monkey Island, Ja. dat winnen van die adventure games. Ja, dan moest je erop klikken en dan kon je zo'n ding Ja. opzieken. Dat is wel heel... Heel dreig, weet ik al, ja. ja, daar. Ja. Day of the Tentacle. Day heeft het een takel. Sam en Max, Hit the Road. Ik ken wel eens even een beziekje. Prachtig. Maar ik dwaal helemaal af. We zo'n shots drinken. Dat- Nee, dat- dus zoals eerst een vrijdagmiddag film in Welke is dat dan? Welke vrijdagmiddagballenfilm gehouden? dat is toen zo. Die had je nou die niet laten, joh. Ach, joh. Sophie Bink nou die is. We gaan eerst even naar een trouwe kijker van de show. Ja, maar die Stefan had- Bergen. Die hier in het verleden weekend die iets instuurt door de knieën. Ja, die vorige week iets instuurt over de knieën tijdens de bonte avond. Ja. En ja, toen had hem wat stuurd. Toen had hem een attentie gestuurd. Nou ja, ik vond het, hè, dat is weer een beetje dat idee van de bonte avond, dat iedereen wat insturen kon natuurlijk. En
Stefan en Kim, die waren er ook weer bij. Die hier een heel mooie presentatie maken over hun knieën. En vooral mooi natuurlijk de lietse knietjes. Dus dat verdienen wel even een presentie. Dus we gaan hun even wat stuurd. En het leuke is, daar hebben we weer een unboxing video van maken. Ja, nou dat gaat joh. Dus staan het maar even in. Hoi, we gaan een pakketje kregen van de Frieske Vlogger en ik zal even shout erin zetten. Echt goed duct tape. Snuffel. Dus, Pepita Mix, een Sonnewater Cola, Wilberg, lekkere pinda's met chocola en iets met sinaasappel, mandarijn of zo, clementinen, een Radler Amstel 0.0 van Kimberly. En een Hungaren wit. Altijd lekker. Dat zijn we zo waar. En wat nestmateriaal voor de knietjes. Prachtig. Geweldig. Kat. Ja, nou mooi, dat hè? is Stefan Bergen, hè? Ja, ik heb een mooi divers paletje voor een kleermaker. Ja, ik heb iets van alles iets kocht. Dus weer Ja. alleen maar bier. Ja, nou ja, in Sonnema. Dus geen Berenburg Misschien hebben we Cola. toch wat te vol een drank. Ja, maar ja, ik omdat net iedereen is welkom in de kroeg, net iedereen drinkt. Dat doet ik net in de kroeg, want daar is natuurlijk ook alcoholvrij spul. Dus ik denk, ik smiet er ook even wat. Hier wil je vertellen, Ken. Ja jongens, dat is kind te wijzen. Dus ik ga even wat 0.0 erbij in. En in een woord, Radler. nou ja, die bedoel ik, maar eigenlijk nog iets met een soort mandarijnensmaak of zo. Dat leek me wel interessant. En een wit biertje. Ga je er weer vandoor? Kijken. Ja, Oké. Hey. ik heb de link in de comments gezet, dus misschien komt er nog wat binnen. Oh, ja, super, heel erg mooi. Deze nog. En ik denk even wat eten, hè? Dus ik ga even een paar zoutjes en een paar zoetjes erbij in. Dan ga je ook nog Ik wat. vind het wel lekker. Die heeft die jasjes, hè? Ik denk wel, nee. Ja, hier kan je van die een mij lekkere nog. jasje. Zeg, maar zo is het. Dat is natuurlijk een droog jas van, maar dit is eigenlijk wel lekker. Dit is iets, ik weet niet wat dit is, ja wat is dit eigenlijk? Mini sticks. In Frankrijk of zo, La Porc Français. Dat zijn cabanosjes. Ja, je zegt cabanosjes, maar dit ben geen cabanosjes. Dat smaakt je wel lekker. Hier is die video nog kleersteen van de vrijdagmiddagborrel. Dat is de openingsvideo, hè? We zijn al heel lang Oh ja. aan het werk, maar dat is in principe gewoon de Ik kan zo openingsvideo. snel net alles downloaden en tegelijk alles. Verdorie man. Ik zal nog even Gurtelijk in dit man. weer een product placement alert gekregen weer ben van de cabanosjes. Ja, cabanosjes, die ben ik lekker. De mini sticks naturel. Ik zal het even zien, ja, video. Wacht, hier is zelfs hier die speelt nog steeds Monkey Island, zei er. Nou, op. Ja, op een woord DOS simulator. Ah, Nou, mooi. dat was dit net. Waar de rukken van weer? Nee, JA. Ik weet niet wat het is. Ah, serieus? Ja. Oh, Steven Berg die had een lockdown bug, zei hij. Ja, dat ken je, ja. Het schijnt mensen volgen meer Fred, Soep en Dorothy is deze lockdown gebeuren nou, hè? En Stefan, jongen, het wint natuurlijk ook een beetje voor die Jedi inderdaad, hartstikke leuk. Maar eigenlijk omdat je hem zo'n mooi film bestuurt. Of ik kom nog een beetje in de vragen. Wat denk je van de crisis die kan duren? Oh ja. Is dat een crisis? Ja, misschien maar voor de meesten die net voetbal volgen. Die Cambuur die stiert natuurlijk heel bovenaan in de competitie. Nou, als ze die competitie afbrutsen, dan weer nou wat wedstrijden te spelen. Maar nou als ze hier in Nederland, ze zijn van, nou, iedereen die, er is net één kampioen, iedereen blijft gewoon in de competitie en dan is het maar klaar. Maar Cambuur stiert natuurlijk hartstikke bord van om, komt aan in een stadion en er bent best wel volle belang, hing je daar van aan natuurlijk. Dus ik had het net per se heel bord volgen, maar ontzag weet ik het wel. Ja, ik vind het ook wel een beetje apart, want er nog rechtszaken doen om aan te dwingen dat ze dus wel kampioen zijn. Zodat ze promoveren, dat is natuurlijk belangrijk steek dan, promoveren kunnen naar de eredivisie. Ja, Want dat zou er nee- wat meer leuke clubs komen in dat nieuwe Dat stadion. zou sowieso leuk wezen, maar het Ja. stadion komt van weer dicht bij die in de buurt, dat ik me net Ja, verzin. klopt. Ja. Het zou wel leuk wezen dat ik een beetje goed gevuld is en Ja. hè? Zo af en toe. Ja, dat zou wel leuk zijn. Dus ja, nou kom ik tot het punt, wat vind je daar nou eigenlijk van? Ik vind gewoon dat Cambuur kampioen wezen, maar gewoon naar de Eredivisie, dat is toch hartstikke leuk. Ik zou het leuk vinden, dan wil ik een seizoenskaart hebben, Oh? denk ik misschien. Ja, ik was dan vloggen met Cambuur? Ja, gewoon op man. Nee. Was toen een Had voetbalman? niet hier voor me, wat streamen. Was toen een voetbalman? We kregen ook even een bericht van, ja, misschien kunnen we daar nou eerst nog even heen van hoe zitten de meesten op dit moment? Nee,
de stream te zien. Stuur even een foto, Nou. dan leven die even zien. Deze kregen we van ene Martijn. Ja. Die zit gewoon aan reed. Wint zich gewoon even lekker. Oh, heerlijk eten. Ja, zie je? Nou, dat ziet er gezellig uit. Dat ziet er heel gezellig uit. Even zien, ik kan nog meer binnenkrijgen. Even zien. Ik had het idee, maar even zien, hè, want dan ga ik het oorfilm ook lezen inderdaad. Je was toen zei het. Eén een Bavi. Een Bavi? Bavaria, het Wat is er internet. een Bavi? Ja, een video? Ja, een gif. Die kijk wel in het groot, toch? Jo. Eén een Bavi. Parodie van de continu tron. Mooi Bavi. toch? Ik kan een screensaver. Bavi. Vorige week ging ik ook Bavaria, hè, dus dit is waarschijnlijk door u. Dit is echt een product placement. We zijn al influencers. Bavaria. Direct een lekkere reacties trouwens. Bavaria influencers. Nou, ik vind het best. Ik kreeg hier nog wat van Tetje Steegstra binnen Ja. op Facebook. Die zei, je bent wel wat benauwde drinkers. Hoezo? Shotsman vraagt nou, omdat we van geen shots drinken tegen. Nee, maar dan mag ik maar ook allemaal beginnen. Maar eerst even alle zakelijkheden naar je even voorbij. Weet je Ja. wel? Oeh, dit zit er mooi uit, hè? Ja, ik ken toch heel lang meer nou. Ja, ik weet het niet, maar Is het voor de live? ik weet niet waar deze zit, maar die zit ergens in een tuin met een kacheltje en een El Tequila. Ik weet niet wat dat is, El Tequila, maar... Ja, dit is zo'n goedkope corona variant. Dit riekt naar een goedkope corona variant. Oh ja, dit had ik nog wel op televisie. Ik vind eigenlijk wel... Deze zit er pas mooi bij. Dit is pas mooi. Dit is een man die door de mensen die had een dikke flessen erbij te steken. Hoe bleek ze me, jong? Die had hij op zijn scherm gezien door het ont stream. Het is wat lucht, Is dat spul het maar... scherp krijgen? Oh nee, hoor. Nee, ik hou hem op handmatig. Dat ik hem hier houden is scherp, maar ja, dan is het zo hier voort. Dat ik doe het zo. Nou, maar dat had helemaal anders dan. Het is wel aan het way, joh. Ja, als je wel hè. Nou, maar we een shot gaan, hè. Je zei in het de rechtszaak op 8 mei helpen. Hast toen een rechtszaak op 8 mei? Maar Kappelhof wel net. Dat Jerk ding hoor. 8 maart ga ik een rugzak bij Kappelhof. Ja? Oh, nee, dat weet ik niet. Oh, dat dacht ik, joh. Ben ik weer boeten de loop houden, blijkbaar. want Dit liep het me in Burgermerg, als ik het zo wat bestuur. Speel je die wordt tussen de tossen. Ik weet niet waar dat is precies, maar dat ik ken die dingen op achter. Hoe van wie dat Burger? Burger, hoe just dat nou weer aan? Oh, die vreemde wenningen. Oh. Ja, dat is hij wat, ja. Even hier. Een mijn neppe desperado. Ja, dit zit ik ook wel eens aan hetzelfde. Wat is dit? Dat speel je in Hombing deze week. Of zei die El Tequito? Of zei El Tequito? El Tequito, ja. El Tequito. El Tequito. Ja, ik zit ook net krijgt, joh. Maar ja, maar we volgende keer ook maar een hel, ja, nee. El Tequito? Ja, tuurlijk. Is dat lekker zo'n spul? Ik weet niet, ik ben net zo van die fancy bier geworden. Ik ben meer De Lidl, zei hij in. Het komt bij de Lidl bij. De Lidl. De Lidl. Oh ja, nou, dit is best goed, ja. Ik ben echt influencer. Zie maar zien. Oh, dat is in Jereveen. Zeg dit dan. Jereveen op balkon. Nee, joh. Dit is gewoon Ja. precies hetzelfde goed. Ja, Jou die poeders? dat is wel lekker. Misschien kan je dat Ja, zo wat in dat beeld wel. krijgen. Nou, maar ze zien. Misschien best u wel influenced, joh. Ja, maar stil zo, ja. Nou, kom op maar de eerste shot. Wat was dat? Kon ik al iets verhaal die vertellen? Ja, dus wat waar had toen een verhaal bij? Weet je, Jägermeister, man. Dat komt uit de vriezer. Sorry, ik maak eigenlijk met volle mond praten, maar ja. Die jasjes, joh, die best wel lekker, hè? Die best wel lekker, hè, die jasjes. Lekker pittig. Is het wel koud nou? Ja, is wel koud. Jongens? Een beetje, hè? Een beetje maar. Ik weet dat er een goede vriend van mij nou zit te zien, maar die goede vriend die weet wel wat er is. Maar die jongen die een soort van angstgegner in de drank gebeuren, dat wie de Jägermeister. De jonge Jägermeister kregen dan weer heel veel pad, ja. Misschien maar er een flessen van drinken, misschien dat ik gewoon goed, maar ik weet nog wel, wie het bier en wie er het stikken te krijgen, Nee. je hoest wat Jägermeister, dan niet meer. Ik zie hier ook een reactie Nog niet, binnenkomen van Sander. Dit zijn, maar dit is een glas gezag? Ja, ja, je hoort dat helemaal mijn hartstikke vol natuurlijk. En ik kreeg een reactie van Sander. Die Ja. zei shotjes in de shotjesbar. Iets met een rad draaien, dat weet ik nog wel. Lekker. Want we zijn een keer op stap. De Bidas, toch? En ja, we bij Bidas. Ja. Bidas. Dat lijst eruit af, hè? En het wie al aardig let op een jongen. En dan kerst ons een rad draaien. Hè? Dus dan haast een heel groot rad en dan draai je erom en dan staat erop van nou, doe kreeg in je shot of 10 Ja. of 20.
En er zit eentje bij en dat wie 40 shots. Nou, wat denk je dat die jongen draait? 40 van die shots, ja, ik weet er bij van. 40 shots. Het weer gewoon van die zwierte ding al, ja, jongen. Een heel dat- dienblad dat- vol, dat- joh. huffen. Begin ik er net genoeg, man. Ik ben die is een ravenwest van me. Ik zie daar net zo vol draait. Nou, Tje. dit is de eerste, hè? Er gaat een hier omheen. Gaat verdaar, jongen. Gaat verdamme, jongen. Dus dat is in de rekkel in. Wil dat niet een keer opdrinken? Proost, hè? Ja, natuurlijk. Dat is lekker, toch? Lekker, toch? Nou, ik vind het wel lekker, ja? Ik vind het wel lekker, hè? Ja. Lekker zwier erop natuurlijk. Een lekker shotje. Lecker eben. Jeder kennt ihn, doch wissen die wenigsten, wie viel Liebe, Zeit und Tradition in einem Jägermeister stecken. Durch ein schonendes Auslaufverfahren wird aus Sinn... 56 kronen. Nee. Ik proef ze alle 56, hè? Ik ken ze afzonderlijk van alle elkaar. 56 kan ik ze zelf nemen, heren. Heerlijk. Lekker. Maar dat weer die verhaal, dat er hier gewoon heel smoor van weer. Ja. Is dat een goed verhaal? Nee, dat is een slecht verhaal. Dat kan je weer alles op vertellen. Ja, nee, maar dat haast. Kerst we dat net niet zomaar mee? Er ben mee. Ik ken bepaalde mensen die gaan gewoon bepaald drinken. Dan gaan ze gewoon hut op, zeg maar. Dan Ja. gaan ze gewoon raar. En dat is vaak net bij bier, maar bij een bepaald speciaal drankje, dan ben ze echt raar van West. Van wie zit direct aan zien, dan ben ik zelf een keer heel raar van West. Oh. Dus die komt direct naar om. En ik ga het zelf ook gaan. Dat is dan een soort van, op een gegeven moment wordt het een soort van dingetje dan, een soort van angstgegner. Zo van, als ik dit krijg, dan ben ik gewoon, dan gaat het mis. Dan is het mooi, jongen. Een beetje, Dan wil je ja, dat is ook een beetje. het is een beetje het kantelpunt, krijg je bij de hangover, zeg maar. Ja, die film was jongen, ja. Ja, dan... Tak! Ja. Het kantelpunt. Ja, het Nou ja, dan kantelpunt. tarst het kantelpunt. Ja. Ik had voor mij wel eens een keer in de bar zitten, dus zei ik van, ik neem nou dingen op. Want ik denk aan dat ik bepaalde dingen misschien niet meer herinner. Dus ik neem het op. Oh, heftig, ja. Ja, Mensen zit ik te zien, toch? maar mij doet het ook. Ja, die had het zelf misschien ook maar maken. Nee, dat doet hij in de mem net. De vrouw had hele fijne herinneringen aan Jägermeister. Iets maar Jägermeister drinken in een tempel van bier in longdrinkglazen. Dat is toch echt... Wat is het? Wat verdorie, dat is toch het best. Dat is ongelooflijk. Als je longdrink dan hebt, maar Jägermeister begint te drinken in tempo van waar je normaal bier drinkt. Oh ja. Nou, dan kan je net gezond komen. Oh, dit gaat door Die de is nog rug. steeds ontbekomen, toch? Dat van die rugzaak, ik dacht dat dit ook Kappelhof natuurlijk. Ja. Maar dat gaat door... Cambuur. Cambuur. Ja, Cambuur, Bart is net een 8 voetbalman, mei. hè? Bart is net een voetbalman. Sorry, ik ben geen voetbalman, maar het gaat dus ook Cambuur. Lampje die daagt uit. Noem nummer kruid, nummer 34 eens, Bart. Of 43, pardon. 43, maar ja, toen hebben we een hele oor niet op de trein zitten. Dus, noem nummer kruid, nummer 43 eens, Bart. Kruidnagel. Nee. Prove me wrong. Ja. Jägermeister volgens mij BMW sponsor. Op de BMW E30 gaat dat staan. Dat is nog een zak, hè? Dat is een mooi verhaal. Maar, Alle BMW E30's die in Europa rijden, hier Jägermeister op de stien. Nee, dit is een sterk verhaal. Dit. Wil je ook een keer mij varen met mijn bootje, zei Tim daaruit. Nou, een goeie nee, vraag. zus zo die reacties, die zie ik helemaal net. Ja. Oh, daar helemaal. Ja, jongen. Oh, jongen, ja. Weet ik niet, jongens, doe een beetje een klein bootje. Dit wordt een moeite werk. Ja, dan hoef je minder vaak in te schenken, zei de vrouw. Ja, dat is weer. Ja, nou ja, ik weet niet of het bij Jägermeister ook de bedoeling is om zo weinig mogelijk in te schenken. Al bij de races, zei het er, bij de rally. Hier die BMW. De little versie van Desperado zou die inderdaad, ja. Ja. Ik heb er ook wat cola in mijn shotje bij Ehrenburg die zou die. Oh, ja, jong. Verpest die Als hele die camera al een beren. beetje instelt dat het de foto moet schenken? Nee, maar dat doe ik aan het even, dat Ja. is er eruit is. Best. Dus deze had, Ik ben benieuwd wat Martijn van de situatie van Cambuur vindt. deze had Berenburg van een heel beetje cola. Met 2 ballonsjes. Ballonsjes, ja, dat is ook zo'n ding, hè. Dat nooit niet meer natuurlijk, want dat dienen mensen alleen maar in... Oh ja, zie daar is Marco. Dit is die jongen die ik het verhaal krijg te vertellen, met die rare shots. Oh, Met knakworst vocht en... ja, heel smart. Wat heb je worst ophalen? Oh, we krijgen nog even een biertje. Ja. Ik ga een 270 centimeter rubberbootje met 4 pkk. Hé, dat wat. 4 pk. Ja. Nou, ik zou het wel mooi vinden als we dan ook even een wakeboarden kennen erachter. Zo, dat zou vet werden. Maar ja, dat zal wel net trokken in. Eerst komen de tiers. Even zien. Nou ja, nou, Mark, daar vertel ik een verhaal hoor. We dronken dus in de flat. Die we dan wel eens shots, maar dan net met drank. Maar met
nou ja, heel smarig spul eigenlijk. Dus knakworstvocht. Die is van hetzelfde. Is die. Augurkenvocht, wie heet er? Had ik al een paar augurken? Ja, dat vocht ken je wat dat is nu. Had ik vocht eruit gooit. Nee, dat vocht bewaar ik altijd. En wat weer nog meer? Dat is net verder irritant. Soep. Dat is net irritant geworden. Ik vind het net irritant dit. En we zullen nog een veske spelen. Hè? Ik had heel tijd zeg maar de veske van dat Grazie Prego de spaatje. Maar die zo staan het live even dan, Ja, die toch? kan even live doen. Ik ga speciaal voor hem even de tekst opzocht van het veske. Ik zal eerst de dingen even instellen, ja? Ja, als we dat dingen instellen, dan begin ik even een veske spelen. Grazie Prego de spaatje. Dat veske dat heb ik gesproken Ciao ragazzi. in Italië. En ja, voor de mensen die vragen daarom, die vonden het leuk. Dus die thuis zeiden van, nou, kerst dat dan een keer even live spelen. Live. Nou, ik zet er een pakken. Ik ga nog specifiek ga ik daar nog een microfoon verdeeld zetten. Als hem stemt, Dat weet ik niet of ik stemd had. Dat is altijd iets van later zal vaak. Dus ik ga je specifiek nog een specifiek, dat zei ik nog al, ja. Als ik nog een microfoontje verdeeld zet, maar een beetje galm erop. Een beetje een galmbak. Zo, zullen we een muziekje? Ja, komt ie hoor. Oh, ik zou mijn hegen doen trouwens, misschien dat ik wel. Grazie, prego mi dispiace. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. Grazie, prego mi dispiace. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. Als het in Italië in de bergen bist, let dan goed op, vooral in de Rijn en de mist. Blow op het paard en als het net vertrouwst, dan maakt het niet uit als du het overjouwst. Drink voor al paard 402, dat was het vergaming, geen problemen ha. Het gaat lekker mooi, de stinker om, ons flikkers in een groen en kost nooit weer om. Grazie, prego mi dispiace, ciao ragazzi, ciao ragazzi. Grazie, prego mi dispiace, ciao ragazzi, ciao ragazzi. het leek zo wel, hè? Het rijdt in Italië, maar net al te vaak. Maar als het dan rijdt, dan is het goed raak. En beter is dan net bij een groendel. Het kan glad wezen en gliest uit door een frikandel. Bloed dan maar beter in het heiteland. Dat hier ik beter dwanken, maar wie ga je verstaan? En dit klinkt haast niet als het is een nacht. Ha ik dan nou krijg de veske verkracht. Grazie, prego mi dispiace. Ciao ragazzi, Ciao ragazzi. grazie, prego mi dispiace. Ciao ragazzi. Maar ik vind het wel mooi, want Zo. toen is natuurlijk nog even een liedje dateje. Ja. En dat hebben we, Oh, ja. dat hebben we nog net pitched, maar dat kunnen we nog wel eens doen. Ik wil graag doen. The Voice of Jolke. This is the voice of Jolke. Dus waar het beste Jolke nijken doen. Ja, waar kan je het beste Jolke naar doen? Ik stuur je me even een bericht naar het welbekende nummer, dit nog niet meer in beeld zit van me, maar die ik er al wel draai weer ingooien. Ja, hier. Stuur een bericht even naar dit nummer, een voice message, waarin als toe Jolke naar doet. Nou, maar ik wil video toch? Video maakt niks maak en vrouw, man, hoen, noem maar op, alles kent. Hoen zou ik heel interessant Hoen vinden. zoek heel mooi vinden. Weet ik niet hoe dat klinkt, Gert? Ja. Ik ben heel benieuwd. Dan kan we... Die blaft terwijl die inhalen ze. Terwijl... Wat? En misschien kunnen we ondertussen nog wel een shotje nog even krijgen. En dan doen we even een favoriet van Liebart, de wodka. Doe best een wodka. Oeh, ja, ik ben wel wat Vertel eens even hoe die wodka liefde. De liefde voor wodka. Ja, dat is ooit zo ontstaan. Hè. Toen ik wederom in de flat ben en toen dronk ik blijkbaar nogal veel. Oh ja? Ja, nee, dat vond ik wel heerlijk. Maar hier al een flesje. Heerlijk, ja. Ik wil er niks van maken, ik vond het lekker. Ik moet het zo lekker. Dat vind ik al gewoon in de vriezer, hè? Komt het nou ook weer uit. Ja, wij hebben in de vriezer maar wat kan in de vriezer? Ik weet dat niet. En dan wordt het wat dikker, dan wordt het een beetje stroperig. Ja, hoe is dit zo satin? Ja, hoe is het zo? En dan krijg je water. Wel, maar die is je dek. Wat mooi dat er ook wat bij is. Ja, mooi hè. Hier staat hij hem nou een NOS-microfoon. Nou, dat klopt wel. Dit is inderdaad een NOS-microfoon. NOS, er zit NOS op. NOS, zo? NOS.
Klopt. Ja, een NOS-microfoon. Maar vertel even, waarom hast die? Kriegen. Kriegen, omdat ik daar 24 jaar in het dienst werk. Ja, dan kreeg je dat ding, hè? Ja. Ja. Dus had ik 24 jaar lang broek, toch? Je ken ik misschien wel als een nice lezer van het NOS 8 uur journaal. Dat had ik op een gegeven moment een tientje die en dan hadden ze me dus. De gouden, dit is de zilveren plopkap. De wieder. De zilveren plopkap van de NOS. Het echte verhaal is dat mijn vriend had, die werkt in Hilversum en die komt heel met mijn plopkap zetten. Dus ik had al meerdere dingen hè, van landelijk omroepen en dingen. Ik had een van Fox Sports net als mee. Ik heb wel even in een Cambuur touw, daar waren trollen daar en dan zei ze gewoon gauw van, dat ze toch won had. Dan pakken we even Pound. Ja, die pound, ja. Dat zijn we waarschijnlijk alleen. Nou, kijk sowieso al, maar die mensen op de markt sowieso al. Nou ja. Reageert er nog in op Facebook of niet? Dan reageer ik ook op Facebook. Dus hoe stuur ik hem een wattenster tafereeltje dan? Zei Jo Hanneke. Nou, dat kan gewoon terug dat te sturen naar het nummer wat in beeld staat. Kist me hoe ik nog niet dan hebben. Als het net opdroogt, denk ik. Sorry, joh. Ja, sorry joh. Sorry, maar niet toast. Sorry, het wordt te lang. Ik drink het uit voor de toon, joh. Oh, deze is wel lekker, ja. Wat is dat ook? Dit is Esbjerg of zoiets. Heel. Esbjerg wodka. Wat een dikke plopkap. Lekker. Wat een dikke plopkap heb je, Eduard lekker. Eduard lekker. Glaasje op, laat je rijden. Ja, ik ben op een fiets. Dat mij dat al wel, nee. Doe mij zo fietsen. Doe mij zo fietsen. Ik weet dat er in minuutjes komt of er iets over, maar het is veel pittig. Ja. Dan vraag ik hier. Ja. Wat is die beste Frieske veske? En waarom? Mijn eigen beste... Oh, ik ben nog maar dubbeltong te praten. Dat komt niet goed bij. Mijn beste Frieske veske, wat ik zelfs mijn beste Frieske veske vind. Ja. Dat is ook wel een bekkenbrekker natuurlijk, hè? De beste Frieske veske. Beste Frieske veske. Ik heb ze als wel een nummer van meisje. Wat in mijn beste Frieske veske? Dat is wel een goeie niet. Koperdik? Vind ik gewoon heel goed veske inderdaad, ja. Misschien kan Stino al eens spelen, ik denk dat iedereen die wel kent. Ja, maar ik kan het zo heel die veske te spelen. Nee? Vind je zo'n mensen het leuk van je ding? Ik had zo'n idee dat veske spelen een setmoment is. Dat mensen nog niet te set, maar je is naar de volgende Friese gevallen. Het vallen is de gouden Frieske kont. Nee, dat was bij smoors uit boven. Nee, ik ben net smoor. Dat valt ook een altijd. Ik ben al lang net smoor. Ik had laatst iets aan Jokt in de broek, zei Jelke de Boer. Dat is ook wel een mooi nummer, ja. Ja, dat is het eerste nummer ooit maken had. Ja. En ik moet eerlijk zeggen, dat is wel een van de betten. Dat succes, dat haast nooit weer even naast. Ja. Nee, nou, dat moet ik net zeggen. Dat ding had wel te leien, hè? Dat ding had... Is dat maar dat ding? Nou, Even zien. speciaal voor Jelke, hè? Nou, je klinkt wel zo vals, zo'n kraai, maar Ah, ik ken wel, jong. voor dit versje maak ik dat ik niet doe trouwens. Waar zitten we dat in? Misschien was het verleden week op omslaan haast. Als ik ze deze keer. Want je was net beter van, ja? Mijn geduld in de beul, hè, die meisje? Nee. Nee, doe net. Je wordt net beter van. Ik ben er Nee. bezig. Nee, het zit net op. Maar ik ben toch gewoon bezig om dat ding even... Godverdorie. Nou, dat vind ik wel beter. Ah, die stickers uit Kim. Ja, inderdaad. Die hast toe, jongen, hè? We love Bart. Ik vind het ook een mooi sticker. Beetje leven voor die, hè? Ja. Ik vind het ook mooi dat ze hem op een gitaar plakt vast. Dat is wel leuk. Die was op de kastvesten trouwens. Ik had de laatste... Zullen ik jonge band trouwens? Even zien. Ben ik jonge band? Dan nooit melden? Ik zeg naar Of de ben je voor- kijkers. Nee, nee, Het is een kwartier van jongen. Nee, die jongen bijna is wel bij. dat is nog. Dat is wel bij. Ik had de laatste tijd zijn ook in de broek. Ik denk dat het komt omdat ik mis zo vaak, wat die mij zelf betekent, 20 keer op een dij. Het lijkt me al net zo ook. Maar ja, je maakt dags wat zonder vriendinnen. Dan moet je maar op jezelf lezen te stinnen. De Job die keert net door. Hoe vaak ik in de broek loer. Het ding is helemaal stuur. En die steert helemaal in vuur. De Job die keert net door. Hoe vaak ik in de broek loer. Het ding is helemaal stuur. En die steert helemaal in vuur. Nou,
Dus ik moet even een licht stukje van het versje, maar dat is het eerste vers wat ik ooit maken. Nou ja, je schreeuwt vaak hoe dingen die je mij maakt in het leven, hè? Dus ja. Je maakt het op mij. Ik maak het op mij, hè? Even denken, hè? In die site van je ouders, Eduard. Je ouders. Ja, die zit een dus in. muziekje om contact te lezen met mijn ouders, om te jaren wat die ervan vinden. Wat is dit wat? Oh, we hebben hier ook een foto van. Sorry, ik druk op verkeerde knop. Dit is ook lastig, hè? Dit zou je net zo makkelijk als Rutschot, ja? Maar dat is nog maar een Phoenix call? Ja. Oké. Ja, toch wat er... Ja. Zie je serieus met die shot, dat goed is toch. Dus, ik zal even muziek, dat zie je in de belletje. Zo. Hier zit ook in de hit Osama Bin Laden. Ik meen dat die vent er al niet meer weer. Nou, als Joe zou ik zeggen, shot van meestal dat er in die chat zit en dan denk je van het hele leger dictators is hier op haak je. Heel bepaald. Hè, dus ik ene Hitler shot mij volgens mij. Nou, ik weet niet waar die wijk komt, maar... Ik meen dat deze man al heel lang daar weer. Rustig blauwe lampje, dat wie gewoon even een knopje misdruk. Nou, ik ga even naar het mem sturen. Ik ga het mem een link sturen naar de... Naar, Ik kijk. Hoe ze dat dwam hadden. Hoe ze dat dwam had. Alleen ik ben benieuwd dat slagen wordt. Ja jongen, dat is Het altijd is net heel moeilijk al jaren om mij eens video te bij. En als je nog video bij je wil, stuur even een bericht naar het welbekende nummer. Wat nou voor me net met in beeld zit. Jawel. Stuur even een berichtje naar het nummer dan stuur je een link. Waarop als het video bij je is. Als je graag video bij je wil, maar je dat ken. Maar dan stuur je even een link. Dus dan... De vreeg het in. U is wel bekend Maurice Hamming. Ja. Die zei, die voelde wat heel in. Die Ja. zei, is dit een Fries quarantaine-nummer? Daar jokt er goed naartoe. Oh, nou dat is ook even. Ja. Ja. God jongen, ja, maar ik zit nog even zo zien nog horen. Ik moet zo snel schakelen. Nee, we zien hier. We zijn even loeren. Alle Dat was machtig. lekker, Wat lekker, een bericht, joh. Nou, kom maar door. Nou, dan maar weg. Gaan ze hem goed instellen nou? Ja, ik heb hem nog goed Nee, instellen. je zit echt in een goede hier. Echt? Ik ga nog niet beelden zien. Ja, nou. Oh ja. Die had een Friese pantoffels had het bij jongen. Als doe je net zo verrekte hiet, man. Ja, het is om te smoren. Naast de zin zo mooi. Dit is toch prachtig. Prachtig! Oh, ik had het zelf ook wel even zien Ja, trouwens. wel, ik zei je wel door. Ja. Wat hebben we hier nog meer? Dus ook even net Groeten, de reacties op... Oh, is mij met een rek trouwens. groeten van de buurvrouw. Tim. Lijkt Ik me zal even- even eens met me even doen, man. Oké. Ik wie er. Ik had het zelf wel even zien trouwens. Wat hou je nou weer? Doe ook even net de reacties op... Oh, is mij met een rek trouwens. Ja, Jij bent mee? ik ben er. Ja, Ja. ja. Oh ja. Nou, wat doe je? Welkom in de livestream. Nou, maar je moet even wat zachter doen. Van de Oh, televisie Loert, of toen zo. was het Loert wat zachter doen. Ja, zater. Oh ja. Welke Loerders? Wat gebeurt er al, ja? Oh sa. Maar het Loert komt wat letter dan dat ik praat. Ja, dat scheelt nogal, ja. Maar Ja. dat jij er een beetje bij. Oké. Maar, Nou, live mooi in dus even uitzending. voor u. Wat hè? Live in uitzending nou. Ja, dat is je ook, ja. Ja. Ik laat je alleen maar ik praat ik nog. Moet je in die camera zien. Met een shirt van vanuit televisie of zo. Ja, ek. Ja, oké. Maar Nou, hoe ik bevalt sla de het Nijhoers? camera's in. Hoe bevalt het Nijhoers? Prima. Nou, Prima. nou, mooi. Ja. Hoe het praat? Het is wel wat leeg. Ja, dat dacht ik al. Dat ziet Ja. er ook goed uit. Ja, ik weet net. Als ik nou draai, dan just het. Weet ik net. Kerst je hem? Dat is nog vrij licht, hè? Net. Is nog zo licht boeten? Ja, het is nog heel erg boven. Ja. Ja, maar een mooi tuin. In Spanje. Ja, zeker. Oh, mooi tuin. Ja. Heb ik een licht borreltje erbij of net? Nou, we gaan een borrel krijgen, dus daar zijn we straks even aan. Ja. Oh ja, ik nog taposselijk volgens mij. Oh, ja. Heel taposselijk. Ik ben er als een sasjenkes. Wat is dat? Ja, ik mag er weg nog in de camera zien te krijgen.
Pas, men kan de camera ook draaien, hè? Ja. Ja, dan wordt het breed. Dikke flessen wien Oh, daar, oh, sa. Denk, ja, Ach, shit, jongen, heel jongen. breed. Ja, joh. Nou, praten, hè? Ja, dat is een Veneto. Ik denk een Italiaanse wien. Nou, lekker even. Geniet je ervan? Ja, Dan zullen we hem zelf Ja. mijn oormeester bijkennen. grut gelijk. Nou, nog Oké. bedankt voor het jongen voor u. En we zien kom maar, elkaar. Doei. Oké, Ja, hoi. doei. Nou, zo dat we hier met hem hebben, hè? Leuk man. Ja, vind je het leuk? Ja, ik belde gewoon in. Ik heb nog wat foto's binnengekregen. Oh, ja, dit zijn we zin. Die buurvrouw onder andere. Een buurvrouw? Ja. Oh, ja. Die bent net zo wie bij mij. Nee, de buurvrouw vind ik, nou, dat... Die doet ook even mij. Nou ja, Ja. goed, hoe groot is wat? Nee, iedereen is buren van elkaar. Ja, Ja, dat is weer. Iedereen die leeft er eigenlijk wel een beetje maken hoor in een hooghaast. die drinkt even een lekker pilsje voor de televisie. Waarop die even keihard stream worden. Machtig mooi natuurlijk. Ja, tel het ding wel scherp, wat in is. Ja, ik ben er dichtbij. Oh, zo. Oh, Kijk, machtig mooi. wat hadden we nog meer? Tafel, ja. Ik had 2 Jolk-imitators, die zo kan het die aan. Ja. En deze is op de laptop ontzien maar een lekkere Grimbergen. Dat vind ik wel mooi. En dat noemen we niet beeld zo. Viper die zei, ergens heb ik het idee dat alcoholgebruik wel een eerste eis is bij het zien van deze stream. Hahaha. Dat weet ik niet, joh. Ik heb geen Dat idee, is zelf hoor. paal, Ja, toch? zelf paal, ja. Ik heb gewoon nuchter door, hè. Er komt direct nog een binnen. De kwaliteit dan net heen. Oh, dit had ik hele mooie pantoffeltjes aan. Zie, waar is deze in? Pantoffel, wat is het dan? Pantoffelies. Pantoffelies? Pantoffeloos. Nou, Jalke. Jalke er maar even. Ja, dat ben Oké. dus... Maar jij jong Jolke, ik dat maar zijn, doe maar gewoon naar binnen daar weer. En dan braden dan. Ik doe met dat Jolke. weer twee. Dat ben deze twee. Die met Ja? het blauw en met het zwarte. Blauwe en het zwarte. Ja. Die kontje. Oh, dat filmpje, ja. Maar dat is een filmpje, ja. Die hier ik nog gestuurd, hier ik nog in mezelf thuis sturen, want die zoeken we even downloaden. Volgens mij is eerst die imitator even. dan, dat is die andere. Downloaden. Ja, deze mag ik even downloaden. Ja, dat die imitator is worden. Want die wordt alweer op een hele moeilijke manier natuurlijk. Ja, hartstikke mooi. Ja, opslaan. Dan doen we even zo. Jongen, ik was zo'n computer nerd. Techniek, joh. Alle techniek. Dat is die met het blauwe dingetje. Ja. Oh ja, ik adem het niet eens in. Door het mijn gewone stem. Ik is neiging in. Nou, dan weet ik ook wat je Ja, er ik komt. denk het. Maar de boy jongens, zetten er weer voor machine al hier in de groep. Ja, we genieten er weer van. We hebben shotjes, Janne. Nou, ik ken alleen maar bier, hè. Maar dan maar de volgende keer maar even een bierproeverij komen, dacht ik zo. En dan moet mij meer maar even komen. Wie hij hier een flesjes, wie hij hier een flesjes. En we beginnen wat bij de glad te leven. Dat, zodoende. Ik denk altijd dat het echt Jalk is, hè? Weer blauw even zetten. We genieten hier even op gepast afstand. En zet maar even terug, hè. Geweldig jongens, geweldig. Weer blauw erbij, geweldig. Die man die praat gewoon Heel- echt. Maar praat die man dan echt zo tegen dan? Ik Man? weet het net, joh. Dit klinkt toch hartstikke gewoon hetzelfde haast? Ik meen dat het echt Jalk weer, maar dat hindert niks. Als er net nog meer inzendingen komen, dan had hij sowieso won. Ja, maar hij zo zou we Savon. Stuur ze naar de rest, dan krijg je een heel pakket van Bart. Met radlers en oren. Nou, dat wist helemaal net. Oh. Dat wist helemaal dat het een radel niet zit, want het kennen samen met oor zeggen. Wat zei de heer? Vrouwtje Andries, maar die zei: oh, ik ben nogal koninggezind. Oh. Ja, wie Dan ben ik, week, dan ben ik wie klomp. deze week Koningsdag? Ja, zo ben je met Koningsdag trouwens. Wat ga ik doen met Koningsdag? Ik ben eerst mejaars Ieren betierd een blok omweg door de stad. Met een oud-burgemeester van iets. Doe wie is er ook bij? Ja, we moeten livestreamen. hè, ja. We nog even wat livestream best. Dat hoor ik nooit. En wat had ik nog meer in? Nou, helemaal niks, joh. In de tuin zitten, dacht ik. Ja, Ja? iets Dat chill. is in mooi de waard, tuin. hoor. Ja. Dat vind je lekker waard. Dat is ook Maar ja, wat was het? Hè? Normaal een kost stad heen niet meer zo. En dan Ja, je moet die rusten, man. Stond of nergens strunst op, even man. wat door de markt heen of zo. Mooi button, Bart. Groen is van bekend. Is dit bekend? Ja, dat is bekend. Nou, dat moet bekend zijn. Dit zou het wel, kijk wel zo, net. Ja, maar bekend, die zei het nog even wat. Die zei het zijn die, maar bekend, misschien kan je bij mij bekend. Is het bekend even een... Ah, jongen, ja. is Wel het bekend even. is even een... Is het bekend hoor? Het wordt echt een echte bekend. Ik geloof je. Ja, dit is, ik zie de foto's van de band, dit is bekend. Nou, bekend, we sturen die even een berichtje, dan kunnen we even maar die bel je even live even. Hè?
We kunnen gewoon live mij bellen. Als je nog live mij bellen willen, mij beeld bellen. Je mag niet direct doen wat je vergeet. Dat kan gewoon. Dan stuur ik die een link. Dan stuur even een berichtje naar dit nummer. Dan stuur ik daar een link. Is het heel moeilijk, hè? Nee, dit klinkt. Nee, gewoon een link. Zo klikken en ik is in een Dit is beste. gewoon een link. Ik moet alleen zelf hier wat technische dingen terugrennen om wat van te krijgen, maar goed. Hey, we zijn ontwerp voor je, hè? Zo mag maar patiënt. We zijn gewoon voor je ontwerp. Dus ik stuur nou een bericht. De Wij vrede, bekend. de vrede die er ook hier. Zo. Kerst ik even een plaatsje van Sackback draaien. Hoe? Sackback. Sackback? Dat is een grapje, denk ik. Sackback? Sackback, ja. Een sackback? Gaat het mensen van een sackback? Wat de fuck is dat, joh? Een sackback. Oké, lampje, speciaal biertjes. Ik heb al 2 biertjes op, nog eentje niet mee. Ja, wist. Tuurlijk, jongen. Heerlijk. Nee, eigenlijk moet ik maar een half kratje toe. Wel leuk. En zie je wat zei Martijn? Die zei het lampje. B12 begint te passen. Zei Martijn. Martijn, Krijg dat de eerste flesje Red burgemeester maken. Ja. Lekker hoor. ik had geleerd van Martijn, een flesje wien gaat er altijd in. Dat zijn we zien, hè? Had die beste man inbellen? Bekend? Call bekend. Zit er gewoon in. Kan dat nou? Ik helemaal die techniek zit je voor niks, joh. Ik sta er helemaal in reet van, joh. Nee. Ik, ja. Nou, maar een shot gaan. Ja, welke moet het dan? Ik word niet helemaal met mijn eigen angstgegner. Mijn eigen angstgegner. Ik En sta voor er mij een had ze er ook wel plaatsje. ervaring mee. Maar dit, Dit is bekend, ik ben. bekend. Die Hij zit, van Orenhoek. continu bekend, zit gewoon continu... Wat doet die jongen? Hoeveel berichten kom je er al in binnen, joh? Ja, maar het komt hier dan van alle kanten, joh. Ja, komt op van alle kanten, ja, hè? Mensen moeten bellen, jongen. Nou, doe maar. Dus Waar mag een link gaan? Wat in een link gaan? Waar wij bel je mee in? Ja, doe maar, ja. Ja, maar waar? Dus mensen stuurt nog een berichtje, prachtig. Die man? Ja, we stuurt geen Oh. foto, helaas. Spreek dan nog. Die kreeg een able to open camera, had hij in. Dus dat lukt net. Oké, nou, dat maakt er niks uit. Dat ging niet laten steken. Maar dan was er eigenlijk de eigen camera, hè? Dat die zelf dat was. Ja. Waarom stuurt ze meer een 4 Nou, mensen? die kan je terugsturen hier. Snap je hem? Ja, ik snap. Oké. Nou, ik stuur hem wel. Zal ik maar naar u met hem sturen? Ja, stuur me naar die man. Daar gaan we wel met hem gaan. Want die zit blijkbaar ook te zien. Nou. Hoe plak ik iets? Oh zo. Ja, dat is uit techniek meestal. Ja, ik ging het van tevoren en beter voorbereiden maken. Maar we kregen ook nog een lekker drankje erbij. Ja. Hè? Wat moet er gaan? Nou, doe maar onderbergos. Onderberg? Ja, onderberg. Dat is goed voor het digestief. Hè? Je had nou ook aperitieven. Jongens, hier komt even een stukje Nou, leer doe de meeste maar even wat. hotelkunde. Ik zal het even zien met die Ik camera. had vroeger namelijk hotelkunde hoor. Lagere hotelkunde. Lagere hotelkunde had ik niet in. Onderberg is een digestief. En vaak is het eigenlijk een aperitief. Hè? Heel vaak is het ook aperitiefjes. Hè? Ja. Dat is een beetje om de eetlust op te wekken. Maar we nemen even een aperitiefje, zeg ik dan. Hè? Een aperitiefje. Maar dat is een digestief. En dat is dan om het beter te vertaren te laten eten. Nee, dat is. Oké. En Onderberg is zo'n digestief. Maar, wat is nog maar Onderberg? Nou, vertel. Nou weet ik niet, 44%. Dat is gewoon per woord. Dit is een soort van alcohol-desinfectant, denk ik. Ik kan zeggen, ik goed op mijn handen smaren, daar heb ik niks van. Oh ja, trouwens, dat zei Steen wel. Maar Dat is wel een het goeie. verhaal wat je voor mezelf wist bij Onderberg is, dat neem ik waarom naar de middelbare hotelschool. Er was nou een jongen die dronk alleen maar Onderberg. Ja, dat zou. Die was op een wijnreis in Duitsland, want hier is dan maar die middelbare hotelschool, is een wijnreis. En er was een jongen die dronk alleen, die kwam met Colum, die jongen, die dronk alleen maar Onderberg hier. Nou, het speelt ze net de soep. joh. Nee, dat is eigenlijk heel net een soep, nee. Plus, ik ben die vlag misschien wel een keer jongen, we zijn in New York daar. En dan zitten we continu eigenlijk in dezelfde bar, wat. Dat is eigenlijk weinig avontuurlijk, maar wie is ook gezellig in die bar. En dan kreeg ik van die monnik-shots, die we Onderbergen. Verderrie. Nou ja, dat was echt Gert Verderrie. En wie zo gauw op, zo ja, lekker. We kregen een shotje van de barman. Ik vind het er vol achter zitten natuurlijk, maar ik kon gauw opzoeken. Maar toen hier eigenlijk wachtje maken, dat iedereen dat dan kleert, maar wie van die, blijkbaar snapt me dat net als Holland, nu zo dat liep ook natuurlijk. Ik denk, ik kreeg een keer wat, hè? Huppakee, gauw voordat ze nu weer afpakken. Nou, proost hè? Oh, ik dacht doe yesterday niet. Nee, dit is een fles gezamend. Ja, dat zo? Dat is achterover. Verderrie, joh.
Waar had ik was onderberg gewoon. Die buurvrouw die zei van, herkent me net of zo vol. Natuurlijk herken ik wel, maar ik wil net voor die identiteit erbij zeggen, toch? Oh god, nee, ja, je mensen, dat is, mensen met je identiteit, dat maar weer net zeggen. De AVG en zo. Voor hetzelfde gaan ze een kappelhofzaak te pakken. Hè? Die zei ze net voort van waar die foto is, hè? Nee, ze nemen je naam, best Maar- op dek. Ja, dan hebben we kappelhof weer online heen. Het zou mooi zijn, Proost trouwens. mannen. Wat kappel al even live inbellen. Dat zou mooi zijn. Nou, Nou, proost hè. Gadverdarrie, jongen, dit is echt smarig, hé. Dit weet ik het even wat, ja? Ja, patspul dus. Het is nog wel goed, jong. Van Mr. Daden, dat dat brand, smaakt dat helemaal denk nergens, nee. 44%, ik vind het wel vol hè. Gaat zie daarin maar. Ja. Nou, hartstikke raar. Heerlijk zei die elke de Die boer. rassen- Elke de boer wie weet ook je, jong. Nou, die hoef ik net weg. Nee, dat is wel niks. Nee, dat vind ik echt heel ranzig. Ja hè. Ja. Wat is dan niet favoriete drank? Ja, wat kan Nou, wel dit hoor. net, ja. Ben er nog verder nog favoriete dranken voor die? Nee, gewoon bier. Oké. Bovenvrouw je week en kappelhof net betaal je je. Ik weet niet wat het is. Eduard, wat voor beker riest om een jongen te drinken, zei Erik. Wat voor beker. Ja jeetje, we gaan zin op dit moment. Beetje zwier, beetje minder zwier. Misschien nog een keer een bier sommelier. Jij bent een biersommelier. Waar is nog toe? Een beetje zwier. Een beetje bitter. Zo bitter zou ik zeggen van nou, neem een lekkere IPA. Ik ben meestal van de trippels. Een trippelman. Dat is gewoon triple man. Ja, ik Ja. ben zelfs, vind ik eigenlijk wel... Ja. Ja. Nee, ik ben een duvelman. Duvelman? Ja, ik ben graag duvel drinken. Ik vind dat dit gewoon sterk blond. Hoe geen triple te wezen, sterk blond vind ik fijn. Sjoef, duvel. Nou, triple vind ik ook wel lekker, maar dat is een beetje de overtreffende trap. Dat is vaak wat heger qua alcoholpercentage. Dit is maar een 3 pallets Westkapelle besteld. Ik weet niet wat voor bier is dan krijgt, maar... Westkapelle, ik ken het net, maar... Westmalle, denk ik. Westmalais. Westmalais. Duvel is ook een trippel, zat Jelke de Boer. Ja, die zit in die zoete dagen hier op het bierkennisgebied, Jelke de Ja. Boer. Duvel is een trippel, is een sterk blond. Ho, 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 ho. Oh, hebben we nog een fetty? Ja, een fitty. Ja. Wat een zin, joh. Dit is net één voor de show, denk ik. Gewoon. Nee. Zeg wat, je er even van, ja? Ja, best, joh. Want ik had er nog een filmpje, dan kan we die in starten. Nee, ik kan niet. Ja, wel, hakkel. Nou, dus, Maar wel kwap. dan zie ik daar even naar. Kwap. In kwappen. Dus zie ik even naar de video's. Ja? Ja. Dus even zien, wat hebben we hier al, ja? Ja, maar stel wel boeren. Ik zal je een België. Er staat er nog een video in. Hij is de eerste die ik zie laten woeien. De start van de vrijdagmiddagbal. Het is wel heel kwart, maar zal beginnen weer eigenlijk altijd de vrijdagmiddagbal. Zo dus. Maar Eduard die echt heel ratse kapot skoopt. En verder had die jongen had net een prille kleer zet, niet hè? Maar wat misschien nog wel geinig is, want we hier deze week ook hoor. We zitten natuurlijk in een soort van periode waarin iedereen alles filmt en je kan ook al je dingen naar je stad sturen natuurlijk. Maar vroeger gebeurde dat natuurlijk veel minder vaak. Misschien hebben we al wel eens America's Funniest Home Video's zien. Nou ja, Eduard had ook wat, of Eduard zijn heid, die filmde vroeger een heel prutte. Misschien had er het erg gehoord van, dat weet ik niet. Maar die had ook wat home video materiaal klaarzetten. Dus terwijl Eduard even ontbeljen is, kunnen we daar kijk wel even zien van een liedse Eduard. Hè? Zo die vroeger op vakantie dan vooral bezig weer. Heel geinig. Oké, dit is Eduard. Hij gaat het liedje Aurora voor ons spelen.
Hij heeft het speciaal geschreven voor deze avond voor foster parents kindjes. Dus, en trouwens, het telefoonnummer komt onder in het beeld. Rot op met die hand, hè. Oké, Eduard, ga alweer maar voor ons spelen. En let vooral op die vingers van hem. 45 gulden per maand kunt u een foster parents kindje afzetten, hè. Nou, Zou ik dat, hè? Als je een eigen bedrijf had, dan... Maar dat is zo raar zo'n ding, man. Dit moest ik helemaal niet, man. Ik denk, ik zet er gewoon even en ik laat mensen het oude beeld van Want ik die ga wat jongen inderdaad, nou ja, dat vregen we niet schrikkelijk op dat wordt een groot talent. Nou ja, dat heb ik niet schrikkelijk jongen, de keyboard spelen natuurlijk. Ik denk, ik laat ze maar gewoon even zien, weet je wel. Want Dat wil lang niet, ja, daarom zit er ook wel in. Het kwam wel aardig plotseling tussen... Je zit een bevrijding van Leeuwarden. Maar Ongeveer. Dat weer 50 jaar bevrijding weer. Ja, hè? Ja. Dat is een 24 juli, nou ja. En nog een, die zit even mooi op zolder te zien. Toen had hij nog haar. Dat klopt mooi. Ik ben hier, ja. Ik heb een wereld hier, hè. Dat was zoveel hier. Ja, nu is altijd een scheiding in het middel. Ja, nee, wat een bombardkapsel, hè. Dat weet je niet helemaal gehad natuurlijk, ja. Ik kan wel een beetje kijken waarom in hier zo'n Playmobil hier, want iedereen destijds, hè. Dus ik bedoel, echt naar de enige of zo. Nee. Playmobil hier. Ja, dat is toch zo. Ik kan je trouwens een heel geinig plaatsje binnen, dat zal je ook wel bevallen. Ja. Het hier zit er nog op, hé. Daar komt ie. Maar nee, maar eens eens zien. Zie, met deze. Nou, even zien, wat ik zit, wat zeg je? Dus is het wat dan? Oh, lekker! Van waar die? dat Die weet zit ik nu tussen in de vriezer. Die zoest eerst van mij nemen, toch? Of niet? Ja, die zoek is nog mijn, maar ik moet eigenlijk net een klomp hier zien in de tas. Ik kan een keer de laptop steken. En een sierkeke. Oh, lekker. Oh, ik vond het zo lekker, hè? Ja, die Jägermeister daar. Was het een JKK? Nee, doe, Ja, nee. Wie maar mag dat mag even in de vriezer. Nee, doe maar. Ja, maar dat spul maar even in de vriezer. Ik wil nooit in de vriezer brengen. Ja, als we nou eerst gewoon even die shots Ja, dat is halen. best. Die had Ik wil soms. het spul in de vriezer gaan, nou. Ja, soms shots. Ja, maar de Jägermeister wordt in de vriezer. Ik wil een whisky, ja. Oké, nou dan mix ik even een whiskytje voor je. We hebben hier een Glen Tellock. Waarom was dit trouwens mij om? Die Glen Tellock. Ja, dat wordt voor mij, dat is een Frieskerk. Is dat zo? Ja, dat wordt voor mij brouwd of... Dit is een Fries merk? Boomsmaaf. Ja? Ja. Dan komt gewoon dat ding van Glen Tellock of deze van dus dat zal wel Iers wezen of Scots of zo. Hè. Vaak is whisky natuurlijk of Scots of Iers. Ja. Maar dit wil ik gewoon wat jongen in Nederland maken even in. Oké. Het klinkt wel... Ja, klinkt ja, Scots. ja. Zet een Glen voor, geen Glen Eeltje maar, dan denk ik dat is whisky van de... Ik ben toch van, ik weet Ik jou het wel zo'n ding om, renkelen en doen. En er zat ik in, die stuurde en die zei lustig. Lustig, im hart wird wieder Holz gehackt. dat verkleint de doelgroep al heel wat, zeg maar. Ja, dat weet ik wel waar het zijn haar. Lustig. Is Sylvia had ik even wat van haar, zei Johan. Oh, Schots, Schotje, ik zie verbanden. Schotje? Best gewoon een Scotje. Ja, ik ben een Schotje, joh. Eduard heeft het touwtje in handen in huizen haar toch krullen als een vijper. Nou, hij zei het. Helemaal, dan. Omdat ze zo demanding van dat spul Oh, in de van een vriezer. Jägermeister. Ja, joh. Ja. Dan ben je de baas. Een lekker bazig of wat, Ja, jongetje. dat bedoel ik. Ja, maar ja, als het eraan komt, jongen, dan weet ik wat mooi, hè? Maar net inluisterd. Er zit ook iemand die zit op zolder en die had een laptopje, daar waar er onze livestream op zit. Die had er midden in zien, ja, een soort van modelbaan of zo, die er maar bezig. En een tegelijk livestreamen. Vet man. Oh. Wat hè? Tot nog voor een aparte constructie, man. Nou ja, sommige mensen die zullen ook wel, die hadden 2 schermen en bis op 1 scherm ben je zo'n gamen.
een doorschermde huis erop of op televisie zien. Nou, deze man die zit bij trein. Oké, bijzonder. Misschien gaat het gewoon heel goed samen, is toch? Sackback en een jagermeister. Geniet om. Geniet hoor. Geniet om. Geniet om, man. Moet je reactie Nee, die hebben? hoef ik niet, joh. Vind je het lekker? Nee, vind ik het lekker. Ik vind het ding zo lekker, hè? Ik vind het zo lekker, hè? Maar goed, we hebben nog een Glentalloch, whisky. Ja. Je kent al wel. Ik had heel geen verhalen bij. Een verhaal met op. Wat, nee, maar dan was het wel uitzocht maar een reden. Waarom was er whisky mee dan? Omdat ik gewoon whisky drinken ben. Gewoon. Ja, gewoon. Nee, ik maak graag whisky. Ik ga vaak ook, van die single malt whiskies ook tussen. Ja. Dit is net een single malt, dit is natuurlijk vrij simpel whisky, maar ik moet gewoon even iets flesjes meenemen. Dus ja, ik had vroeger werk in de kroeg in Grace, in de Pintelier. Daar had ik eigenlijk echt de whisky waardeerd leren. Dan ben ik bij een whiskyfestival geweest en dan kreeg ik echt een whiskyproeverij en dan leer ik vol meer van, dan leer ik vol meer waarderen. Nou, dan is het gewoon lekker om af en toe gewoon even een lekkere whisky te drinken. Lekker een Ja, blendje. lekker even, nou, dit is een blendje inderdaad. Ik denk net dat we hier heel warm van, ja, we worden er wel warm van, maar de smaak zit misschien wel, nou ja. Heel benieuwd, dit is zo'n Friese whisky dit, hè. Ik had tussen trouwens een fles Maar Fries Kinder. dit spel dat kerst net aten, dat jet er net zo. Nee, dit maar hoe moet je nippen? Intussen soepen en Fred en Eduard en Bart maar door. Hahaha. Ja joh. Ja, Zo jongen, ben dit is ik. gewoon een accident waiting to happen dit moment. Volgende keer gewoon een crystal mat. Waarom, man, dat heut joh. Oh, nee. De gebeurt er, was er die telefoon in de gaten? Ja, tuurlijk. Ja. Ja. Inkomende oproep. Oh, en dan hebben we fort. Heel bijzonder. Nou, bijna ook nog. Daar ben we weer. Oh jongen, we streamt op Bart, een drink op jong, zei die. tering grote televisieding. Nou, dat kan wel eens zien. Het ziet er wel heel gezellig uit. Ze houden echt de biertjes erbij, Ja. eten op tafel en een stream ervoor. Gezellig toch net? Ik wat zeg ik, maar even zien. Oh, we zitten naar de Oh YouTube. ja, ik zit naar het verkeerde beeld te zien. Nog een keer? Nee, ik doe hem net verdienen nog een keer. Nee, sorry. Groen is in Noorwegen, bliksem jongen, niet een Dit voor. zien. Dan moet ik het ook eens zien. Nee, maar dat is een video, ik moet eerst eens zien. Oh, Kan allemaal, joh. Ik was eerst even checken of het wel oké is. Ja, natuurlijk. Vanuit hier wordt een hut of zo. Zweether? Nee, ik moest maar zien. Ik zet hem wel even voor. Ik zal nog zien. Maar ze zien, hé. Dit is Noorwegen, hè? Ja, dit schijnt dus Noorwegen te werden. Nou ja, daar had ze wat langer lucht, hè? Het is wel behoorlijk lang gejaagd, ja. Ja. Ik vind het wel lekker nutje trouwens. Ik hoop niet dat ik de fotse vol zit te knagen hier voor de microfoon. Nou ja, Annemarie voelde er verleden week wel hoor. Ja, hè? Dus er wel wat precies te kraken voor die telefoon met die Ja. liedjes, ja. Dan hak ik nou op. Ik ga op met de kraak. Want die vriendin dikwijls zei, dan hak ik me op. Dan zei ik in, dit is 2 uur uit een 40-urige werkweek van Bart en Eduard. Zo gaat de andere 38 ook. Alleen Nou ja, en maak je er dan maar 80 van. Ja, ik ben de laatste die oproep aan het werk. Ja. Inmiddels ben we dus elke dag aan het livestream. Morgen hebben we 12 livestreams op het programma staan. Sneen hebben we 1 op het programma staan. Mhm. Maandag hebben we 1 en ik denk ook 2. Ja, dan maken we die jongens een neus horen. Ja? Ja. Wat is die neus horen dan? Ja, is het Urban of zo. Oh ja, dat die mandjes, hè, ja. En 10 is hebben we ook weer een livestream, dan komt u Drachten dan. Ja. Dan Waar is gaan het we- museum? Wil Annemarie nog steeds een konijntje set krijgen bij Kim? Ja, dat probeer een beetje te primen, dat konijntje. en Ja, Annemarie. Kim, ik had daar even... Want Bart die wil heel lang net ik had die nog wil even gewoon net vreden, maar ze kanina. had zich betocht. Ja, heel vervelend. Maar Bart ze die zei wil van, net kanina, maar Annemarie wil graag. ze zei van nee, even net. Nee. Dus ik wil het heel graag. Ja. Ik hier zoiets van ja, die kanien die kan al je wel. Ik wil ze al jij wel gaan. Maar nee, Annemarie die wil het net. Ze zit dan net te zien, dus. Nee, ze zit net te zien, hè, dus ik kan het nog eens zeggen, maar die vriendin wil dolgraag kanien hebben, hoor. Nee? Nee hè? Nee. Nee. Dat is toch gek. De bel dingen, dan moet je nog het beeld bellen. Nou, dat kan je wel even voor. Mag ik hier één voor houden net? Ja, weet ik niet. Goeiedag, hallo. Goeie. Ah, goeie, hallo. Ik dacht dat zij niet weg zijn België. Ja, je weet. Oh, dit is in Mem, dacht ik al net. Nou, dan moet ik er eens zien. Dacht ik. Ja, Ja, toch, maar die zit wel een beetje in het donker. Ik dat even zeggen, hoi mem. Hoi jongen. Ah, goeie, dat is toch in een soort van PS-jacht. Oh ja, dat is beter. Hoi. Ja. Mem van Bart doen.
Maar men moest het geloerd even van de stream even op zacht doen, want nou ja, ik had die 20 seconden vertraging. Wat hè? Nou, het geloerd van het videootje moest even nu doen. Ja, maar ik zit in donker. Ik zit op een bank in donker. Dus mem snapt het net, ja? Nee, ze Mem, snapt de moest het, Ja, dat is het. de video uitzetten. Mem! Lekker, die maakt even zacht doen. Ja, goed zo. Dat is het bankje. Correct. de telefoon nog even uit. Sure. Dat hoorde een linkje komt niet voor, man. Ah, dat hindert niks, dat best er nou echt toch? Nou, die hakkels op, Bill. Ja, ja. Zou je me ook eens even bellen? Ja, nou, Gaat dat erop, daar? hoe is het daar? Hier is het best. Ja? Had Eduard al een mooie corona-kapsel? Is dat die coronakapsel, Dat wat? is mijn corona-kapsel. Nee, dat ding om in hier. Dat is. Sorry. Ik ken er net meer van mij. Ik dacht van, die had al zo mooi wat meer hier en zo was. Nee, Nee, dit is het. dus jammer, dit is het. Ik ken er net meer van mij. Er is net meer bijkant door de corona. Nee. Nee? Nee, ja. En bij Die jou hoop. en bij jou net. Nee, dit weet altijd al, hè? Ja, dat weet altijd nou. Ja, Hoeveel jatjes hij maar hangen? fjouwer. Je man begint te zwaar op de meid. Ja. We zijn op een helder. Nee, dat Bertus die zit op de telefoon en dan begint het te hen weg in. Ja, ja, ja. Kijk niks aan doen. Hindert niks. Hindert niet. Nee. Hindert niks, Nee. man. Ja. Deze livestream? Ja. Wie is wat die in Ja. site hier in een reactie zei, je man is zo donker als een broeivis. Mem, du best dat donker dan een bruinvis. Ik zei Jelke. Die kerst ik wel, hè, Jelke? Zat Jelke dat of Jalke? Nee, Jelke. Ja, nou wat zei de familie van mij, maar steeds. Ja, dat zal door, hè? Ja, dat is hij. Lieke donkere Nee, wat. dat is ik donker. Ja, joh. Hé? Nou, ik dacht het Jalke, wie die te krijgt voor wie dat net de echte Jalke. Dat wie net de echte Jelke, nee. Ik ben echt verbaasd dat het een nep Jelke wie, maar... Ja, Ja, die had er precies op. ja. Wat is dit nou weer aan? Wat? Bij hem. Ik weet het Wat? niet. Nou, Nou, dankjewel Mem voor het inbellen. ja. Niks te danken. En veel geniet succes. nog maar even van de livestream, hè? We gaan alleen terug. Dat doen wij even. Hey, doei. Doei! Oké. Doei. Nou. Nou, gaan we alle Mem er ook weer voor, Lekker hè? gewoon. Mooi. Laat me weet je nog steeds hier. Nee, of er shots komen. het is gewoon verbanen heet. Dat is onwaar weer. En wat zit je nog onder qua kachels? Zie je, Ja, hoor het waar kachels ook uitdraait. Wie had Tim, had ik een foto gestuurd? Ja. Oh, dat er met die op een foto stiert. Oh. Maar dit is volgens mij een... in de coronatijd, want die hebben ze zo belachelijk veel geworden. Ja, Ik zal dat is niks weer les. zeggen. Dat is weer les. Dus dan hebben we een livestream best. Ja, dat is zo? Ja. Oh, dat weer al over dan. Ja. Toen weer bij ons stream voor ja, zo'n SOS-signaal dat of is zo. heel belachelijk veel komen. Dat is toch helemaal nergens. Dat is die Vraag. video van een Flamingbowl, zie je alleen trouwens? Ja, maar die drukte ik heel snel voor. Ik kan snel een keer Ja. inklappen, ja? Oh ja, weet ik niet, dan moet ik iets hoor. Nee. Zo. Ja, maar die klapt er zelf niet uit de idee. Ja, ik heb op dat Ja. rare moment, want die knapte heel snel uit. Ja, heel apart. Ja, dat doogt net bij het filmpje. Nee. Het filmpje doogt net. Oh, top, hè? Wat op, jong. Wat even op. Nou. Ik wil in touw even een pauze, hè? Nou ja, dan mag je wel eigenlijk even een lang film kiezen te wachten, hè? Ja, dan mag ik even zeggen dat je dan eens haaien. Meestal voor iemand een lekker lang film geven. Mensen zeggen van, mij gaan ze wel een heel leven met hem. Nou, dat klopt. Ja. Ik denk zelfs dat ik de leefste mem heb. Hè, mijn mem. Ja? Of is die mem de leefste mem? Ik weet niet, ik ga je man wat echt mij maken als man. Nee? Nee. Ik ga die mem ook nooit mee maken als mem. Dus ik weet het net. Nee, ik kan er niks van zeggen. Ik zal even op ziek naar een filmpje. Dan nemen we even een liedje pauze hier. Dan komen we daar nog even weer om. Had ze al een idee dan? Wat? Want ik zie dat ik nog een serie te zieken die we ooit maken ha. Ja. Een soort van experimentele komedie. Ja. Dat Ja. kan ik ook niet vinden. Nee, hè? Nee.
Dat we net te vinden, hè? Nee, ik had er nog even op zocht. Misschien kan je eerst nog even... Ja, ik wil nog wel heel even zien, maar... Ja, ik kan wel even zien, maar... Maar misschien kan je de meeste informatie maar een nummer. Een liedje. Een liedje, maar ik moet pauze hebben, Bart. Ja, maar die komt daarna de pauze. En dan zie ik eens toe wat op? Ja. Ah, oké. Dus dit zou ook zo'n 1, 2'tje. Ja. Ja, ik kan wel even checken. Wat gaan? Ik kan een leuk vestje. Zie ik eens even zien? Ik gooi de galm maar even bij. De galmmicrofoon. Ja. Ah. Zie je dan niet zo daarin komen kijken, want... Nou, eerst even denken of ik even spelen zit. Klinkt net al te best dit. Het is heel snel wijzen als mijn film, want Maar gewoon even dit ziekje, joh. Kopendiek. ja, ik ging nog spelen. Nee, ga ik nog een spelen, maar. Oh, Ik wil kopen dingen te spelen. waarom niet? Nee, weet ik niet. Een beetje klein maken. Nou, iets hoors dan. Nee, ik ben een beetje klein met die vestjes. Ik ga niet zin om te spelen. Ik wil klein maken. Ik wil net spelen. Alles hier gelegen hier, er valt me niks hier. Ik heb wel een vlog van 11 wegentocht. 11 wegentocht, ik ben erbij. Was die al? Alle dagen op nee. Er zit hier in de hele helemaal om Sackback. Hartstikke een plaatje van Sackback. Maar Ik weet niet wat dat is, joh. ik ga net een Sackback. Ik ken het Sackback. Ik weet het net. Met z'n dwazen. Ja, ik ben een beetje dwaas. Ik had het idee dat ik een beetje dwaas ben, joh. Nee, dat is zo kennen, joh. Oh. Ken je, soms ben je gewoon dwaas, hè? Soms ga je gewoon een dwasse bui. Ik ben misschien een beetje een dwasse bui, joh. Ik ga nog wel iets kwart filmpje hoe dat toen je in België bent. Daar wist ik heel dwaas trouwens, dus misschien dat ik hem daarom stuur. Dus stuurt me nog een filmpje. Dat is weer heel dwaas, die is Dat ik zijn heel vrouw. dwaas ben. Echt verschrikkelijk dwaas. Ja, hè? Ja. Ja, dat is juist al, denk ik. Ja. Meestal dat weet niet net van mij. Ik ben vaak heel aardig jongen, maar ik ken een verschrikkelijke dwaaswijze. Ik ken heel dwaaswijze. Het spijt me al. Ik ken zo'n heel dwaze jongen wijze. Gewoon een vrouw die belt met alle goede bedoelingen. Ach, dat wil net weer, man. Dat vrouw moet oppakken. Wat je, dan komt die 1, 2, 3. Nee. Ik kan er niks aan doen, mevrouw. Het blijft zo mysterieus. Ik kan er niks verder over zeggen. Ja, heel bizar. Als hij mij toegesproken had, had hij mij er dus wel iets over gezegd waarschijnlijk. Nou, ja, goed. Klopt inderdaad, ja. Ja, Ja, zo gaat het soms. nou nee, ik vind niet dat dat zo gaat. Ik vind het erg incorrect om heel eerlijk te zijn. Maar Oké. goed, u doet maar lekker mysterieus. Ik zal het wel merken. Dank u wel, dag. Prima, dag. Wat is er, joh? Wat dan? Ja, dat En ik zeg maar- dwaas, inderdaad. En ik zit maar wat te lijsten om die domme praatjes van die, hè? Zit die vrouw. Ja, maar ja, nou ja, god, dat weekend dat ik al wel. Ik hier voor me ik wie er zo'n filmpje en er is iets te keert en dat nummer hier ik bellen en dan moet ik even, nou ja, dat weet ik wel, ja, ik vind er geen belang meer bij. Dus dat nummer bellen, maar wij waarom. En ja, ik ja, Maar toen werd het al klaar. toen werd het al klaar voor mij. Maar door die vrouw die moest natuurlijk al weten van waarom ga je me eigenlijk bellen. Ja, ik denk ja, dat is nooit meer relevant. Dus denk ik, lekker ik het mee zeggen. Is het flauw? Dat weet ik niet. Ja. Het wie wat op af. Soms stek het alles weer wel op, denk ik dan. Is dat raar? Maar, Ik had hier even wat steward. ja, Misschien kerst daar nog wat mee. als ik eens even zie, dan gaat ik wel bekend. Ik zal even zien, dus ik even zien, ik heb bekend. Dan willen we samen waarom. Ik plak deze hier even erin, heren. Ja. Die klap ik hier er even in. Oké. Sommige van die dingen zijn domme namen, hè. Ja, joh. Varen met Frits Wester. Ik klap deze er even in, dan willen we samen waarom. Meisken, tot zo. Ik denk zo eraan, maar hè, ja. Nou meisken, hartstikke bedankt. We gaan nou 1000 abonnees. Ik ben
Jezus, wat een troep, jongens. Ah, wat een troep. Wat heel niet. Om het toers nou ineens te vieren en ik het 2 hier bestaan van uw bedrijf. Ik ben in Napels te West. Prachtig, jongen. De eerste blik in Napels. Fantastisch. Geweldig. Zo. Oh, klomp. Ik kan heel... Nou, ik dacht een pauze nemen, maar video ging wel vast. De video won hem meer. Video is stoppen. Dan zit je heel te goed, dan gaan we een minuut niet gemak bij. Maken wij voor. Apart, jongen. Ja. Inderdaad, ja. Ja. Je zei ook al van, als het niet meer goed gaat, Eduard, even een pauze houden, hè? Komt wel goed. Steek hem wel hard onder de ring. Ja, dat staat best met je voor, Ja, jongen. dat staat best met me voor. Ik deed even met me mee, maar ik kreeg gelijk een hert onder de ring. Jongen, ik heb sekback wel, zat in mijn hoenderkap. Ik wou eens op pauze nemen om sekback op te zitten, jongen. Iedereen die gaat helemaal los op sekback. Wat is dat Ik niet? ga iets mis, denk ik, in mijn leven. Sekback. Is dat vet of zo? Is het leuk, sekback? Mag ik het nog op ziekje dan? We zijn helemaal direct. Ja, blijkbaar. Nee, sekback, ik ken het net. Dan mag ik het nog op ziekje, dan mag het... gaat weer vlekkeloos dit. Nee, dat gaat helemaal aan het Maar vlekken. het VLC-broeken, dat werkt het altijd. Oké, best. Nee, joh. Wauw. Maar mag ik dit ook weer downloaden? Waarom doet het worden? Ja, weet ik net. Ik probeer een pauze te houden, meestal. Ik ben een pisje. Ja, met de plasdeuren, met plaspauze. wat al dingen gebeuren. Maar we kennen het. We kennen het nog net. Nou, hier doet bij de stream, hè? Die man die hier al je ding, maar het geloert er niet eens. Ja. Hè? dat Dus stream, misschien is het gewoon zo'n dij, weet je wel? Dat dan 1 mei, dag van de arbeid, en dat dan de arbeid juist net wil of zo. Ik heb geen idee, joh. Nou, het stream, ik moet zo zeggen, ja, dat is wel even, ja. Iedereen Ik heb zei... redelijk ervaring nog met streamen. We streamen alle dagen blijkbaar. Ja. Dus ja, het is altijd, nou ja, soms dan, laatst zien we in het Fries Museum, we woont streamen, nou, iedere keer op een hotspot van de wifi. Pam. Nou, loert niet keer voort. Dus het is, ja, vooral als het wat dingen door die wat bewegelijk binnen of zo, die gewoon, ja, wat oors binnen, zeg maar, als je gewoon zo stil zit en gisteren over het algemeen net zo vol in de hand. Morgen dan mag ik live. En dan mag ik dus ook maar de mobiel mag ik wel live. En dan ga ik zowel mobiel, dus dan mag ik meestal een valkje die gewoon erin binnen. Plus ergens nog op een vast standpunt mag ik streamen. Nou, dat ben wel, ja. Ja. Maar ik kan wel een behouden. De hele tijd live. Ja, het komt in de live gewoon. Nou, we proberen dan een keer een filmpje erin te klappen. Meestal, dan gaan we even pauze. En dan gaat hij hoor. Zo reden om uit om wat blauwe diesel in de bus te smieten. Ik wist eigenlijk niet eens dat het bestier. Reden diesel ken ik wel, maar dat smiet ze meestal in tractors. Het is een trekker en ik net tractor, dan ook helemaal! Geweldig. Leuk dat Jos naar een nieuwe vlog en ik ga heel goed nice. Want deze vlog werd namelijk sponsord. En wel toch. Mooi man, ja. Niels Garage inderdaad. En Niels Garage dat is een website voor auto's, motoren. Ja, dit is net voor je metering met deze video's. Ik zal alleen op zien naar een goede video. Ik denk dat deze video's de zwier binnen. Nee. Nee? Nee jongen, dit is 40 MB of zo. Nee. Ja, wel. Ja? Meer kreeg ze net binnen. Jongen. Ja, dat is net best. Dat is net best. Het is wel voor je meter. Met zulke leuke video's. Ja, die ben maar 40 inderdaad. Ja, maar heel iets video's maar. Hè? Dat lijkt me wel. Dat komt van die shitski van die. Komt van mij shitskief, hè? Ja. Dat komt niet van mij shitskief. Hoe zul je niet van mij shitskief? Ik ga je skiën, dat is een rotzooi, jongen. Ik geef wel een heel saaie video even tussendoor. Welke dan? De Gariep.
Vind je het leuk in Griep? Nee, wie in Griep vindt het heel erg leuk. Dat is echt verschrikkelijk. Mooi, bro. Nee, toch? Ja? Ja, dat ben ik Nou, wel dat komt door, nieuwsgierig. Griep dit. Die is toch sowieso wel, ja. Nou, leuk is dat je Sjost, ik ben op dit stuit in, Sjost misschien wel. Ja, misschien zullen we het zelfs ook wel waar ik ben. Zullen we het dan net? Zullen we het al een beetje waar ik ben? Maar dat gaat nog eens zien, toch? Is toch onduidelijk, of net? Dus hij in elk geval een spar. Nou, dan best er wel een heel eind, maar ik ben eigenlijk op zoek naar een prullenbak om in kauwgom even voor te donderen. Want ik hoor het soms ook wel zo op stritten, maar vind ik eigenlijk net echt heel netjes, weet je hoor. Dus ik vaak wel even die plakken op stritten. Maar ja, kauwgom denk ik dan. Denk ik. Zie, dat is zo'n kauwgomplak wezen denk ik dan, hè. Nou, dat bloot jaren lezen, dat is juist zo. Nou, dat mag net worden. Oh, Chris auto. Oh, de Mercedes 22D. Prachtig. Je zul je misschien wel afvreden wat ik je doch. Nou, daar heb ik heel geen antwoord op. Ik heb zelf ook heel geen idee wat ik nou eigenlijk doch. Ik ben gewoon in Griep. Dat is eigenlijk het hele verhaal. En ik reed gewoon een beetje rond weer en zien wat Griep mee te bieden had. Ik ben nu op de, volgens mij de Inia-loon, heb ik me net verzin. De Inia-loon. Een van de dieken die op het centrum van Griep uitkomt. Centrum, nou ja, centrum. Het centrum is vooral de Spar en de Elzinga. Dat is de veevoeders, zoiets-achtig iets. Nee, dat zijn trouwens wel bijzondere hoesjes. Het is een ritjeshoesjes machine. Dat is best wel, wel zoals. Maar wat wenningbouwsje ook wel, denk ik. Dat zou het joh. Nou, ik ga er ook wat doen hoor. Hè? Heine Roffel. Maar ik denk dat Heine Roffel hier net bij komt. Die komt uit de Wilp. Die komt uit de Griep. Ben ik nog steeds wel op ziek om in kou om even ergens kwijt te kennen. Het zou wel mooi wezen. Oh, dan komt hier voor auto weer. Een echt crossauto weer. Liet je gewoon door het dorp heen. Zo. Een groene crossauto daar. Dat ken Griep trouwens ook vooral van de autocross. Dus ja. Oh, zie deze man die maakt het even de containers even scan. Ja, dat is gewoon een hele installatie mee. Maar goed, in het standaard, ja, dat de containers scan maken. Ja. Nee hoor. Oh, dat gebeurt weer. Wat bent u voor? Oh, ik ben gewoon een vlogger. Ik reed wat wat water in. Oh, kijk. Ja. Vlogger. Ja. Ja, ik heb er 2 weken over hier. Oké. Dus als je er bijna mag schoonmaken, clean. Hé, wat? De vader van schoon. Nou. Kom wel een waai van aan. Ja. Nou, mooi hoor. Hey, ik wens je een fijn weekend. Ja, hetzelfde hè. Hoi. Hoi. Oh, hartstikke mooi. De container is kennen hè. Dit is een man die had praten een mooie crossauto. We zien. Ah, goeie. Mooi bakje joh. Ja. We zien. Mooi hè? Ja, hoi. Dit zullen ja, van het seizoen van de autosport begint zullen daar wat met autocrossen denk ik. Kijk maar van de ja, wat hij er gewoon zo'n. Dus mooi aanstraatje. Mooi aanstraatje om in te crossen hè. Nee, dat zoek ze. Daar ken Griep ook wel van autocross dat ze hier dan gaan. Dan zou je zelfs nog een slachter die, weet ik niet wat het is. Slagerij Wagenaar. Mesvers, het lekkerst. Huh? Een heel mooi iets slager hier. Oh, bijzonder dat zo'n iets dwarp dan nog een eigen slachter had. Of iets dwarp, ik had jongen, dan ben je iets minder dan 2000 mensen in het geheel. Dus op zich, ja, wat is dan iets, hè? Ah, dat is heel groot. Dat is niet groot. Hè? Ik kom er trouwens nog. Ik kom wel eens in Griep inderdaad. Ik kom wel eens bij Elzinga. Daar heb ik wat einde voer voor mijn einden op. En heel af en toe kom ik wel eens bij de Spar daar. Maar ik kom eigenlijk nooit deze kant uit. Hé, wat ik zei, dit is de, wat weet ik wat, de Inia-loon of zo. Sta je Inia-loon? Ja, nee, daar kom ik eigenlijk nooit in deze contraien.
Maar je zit nog wel bedrijvig, dat wist ik helemaal net eens. Ik kom steeds net die container voor. Goeie. Wat zei het? Nou nee, nou net. Even zien. Ik ben nog steeds op zoek naar een prullenbak, want ik vind dat zo veel dat ik dan in de camera en dan ben ik zo bedoeld hafel in video. Het is niet goed. Het is niet goed. Het is niet goed hoor. Als dat dorst, dat zit er net uit man. Prachtig. Prachtig hier. Hè? Nou, ik ben niet schrik dan maar even mijn kou maken en dumpt op illegale manier, want ik kon hier net een afvalbak vinden om nog iets aan groene container te gooien. Aan de andere kant, die groene containers, die worden dus blijkbaar wel skimmakeren. Dat is wel fijn, dat gebeurt bij ons in zijn eigen bed. En maar wat zelfs dan. Dus ik weet niet waar het er verantwoordelijk voor is. Maar het is wel fijn dat de containers gewoon skimmaken worden, toch? Dus voor die mannen hier al bij de Elwest wezen, dus is er nou een zwekje groene containers hier. Hè? Zou er al bij de Elwest wezen? Nee, dat gaat er nog naar de Elwest. Die mag nog, denk ik. Die mag nog. Maar goed, even kijken, is het geriep weer uit, denk ik dan. Ja. Dus we slaan nou even naar de Ilke Boonstralone. Ilke Boonstralone. Maar ik ken hem net, Ilke Boonstra. Ik ken hem net. Zo is het al. Sympathieën, zet eens in bij Rick, sympathieën met de Duitsers. Hier, hè? Dus we hebben natuurlijk niet kijk de Delron, die Ini al dat is gewoon wat een van de oude strandtank van Gariep. Dus ik ben nu afsluit die Ilke Boonstra al maar als je dan komt een beetje meer in Nijbouw. In het Nijbouwgedeelte van Gariep. Nou ja, we zien dat het een beetje te pruimen is. De Ini al bijvoorbeeld. Wat een actie daar, hè, joh. Ja, Gariep, hè, dat gebeurt al. Dat gebeurt al. Maar ik wil echt even touw een pauze, hè? Ja, hè? Die had ik druk, hè? Want ik heb hier de hele week got me terug. Ja, je bent heel in het livestreamen. Nou, wij doen het livestream, dus ja. Wel, wanneer? Ja. Ik kom voor de 24 uur livestream. Oh ja, dat was nog een keer een marathon doen. Ja. Nee, dat kon ik nog wel broek inderdaad. Ik wil maximaal. 24 uur een livestream. Ja. Mijn gasten en muziek en video's. Misschien kan ik wel volledige films zien. Ik ben een beker op Delroy in het kantoor en ik dacht wat er nou eigenlijk nog mee is, toch? Ik ben een beetje on edge, een beetje dwars inderdaad. Ik denk wat is er nou onder maar ik denk gewoon. Nee, nou ja, wie dat is, wie zit hier natuurlijk met je twaan en natuurlijk al heel veel mensen zeggen mij, dat vind ik natuurlijk fantastisch, maar ik mis echt wel een beetje. Dank je Darcy, want ik ga me erom zetten. Ja, dank je al, ja. Maar ik denk gewoon een beetje, het kroeggevoel gewoon een beetje mis, hè? Een beetje gewoon. Ja, hoe lang is het al in het link dat we echt naar de kroeg geweest zijn? Ja. Normaal gaan we haast alle weken hier vrijdagmiddagborrel, gaan we naar de kroeg daar. Ja. Verschillende mensen, een stuk of 3 of jouw kroegjes. Gezelligheid, de kroegentochten. En dan zit je met die dijljacht neer. Ja. Vol in de face. Ja, vol in de face. Reden kop. Ja, maar ja, het is snoeihiet, waardeloos jacht. Ja, dat is net best eigenlijk. Nee, dat is niks. Nee, dat is net goed, hè. Dat is net goed, jongen. Je moet echt, dit moet aan het ophouden, dit. Ja. Je moet aan het gewoon weer even lekker even hinnen gaan kennen. 1 september, jongen, best de eerste. 1 september, heerlijk. Ik zit er al uit. We zijn niet op een helte. Dat is wel verschrikkelijk, omdat hier nog een aap in China die drinkt dan soep. Van zo'n fucking vleende rat. Als dat nou het hele verhaal gewoon weer even omreden eerst. Nou, gewoon naar hier horen gekke markt in China. Ja, dat is toch belachelijk. Die hebben al je beesten daar, die zitten gewoon uit dicht op elkaar, levende beesten. Ja.
Mijn virus niet zeg. En uiteindelijk, ja, als je het zo maakt, achteraf is het altijd makkelijk praten natuurlijk. En dan zei ze van ja, er wie al een man die zei het. En er wie al een andere man die hier al een keer, jongen, dat is een keer Het gebeurd. Maar dan ja, achteraf pensioen kan je dat makkelijk zeggen. Maar aan de andere kant, dan denk ik van ja, het is uiteindelijk echt van zo'n markt, maar van die vleermoezen en wie op een zo'n schubdier of zo. Schubdier. Ik wist niet wat een schubdier Ik heb het hele beetje nooit zien. Laatst had ik het jongen. Wat doen die mensen met een schubdier op de markt? Opeten. Hier in vrede. Opeten. Wat eet je dan al helemaal net? Ja, jong. Schubdieren, hoen. Dat is toch echt, dat is toch een beetje apart, hè? Want je zoekt zo'n ding op ja. Nou ja, goed, we zitten er nog maar, dus ja. Bedankt. China. Bedankt de markt in Wuhan. Ja. De markt in Wuhan. Mooi die hoort jet van die. Ja, maar zo dingen ontstaan wijzen bijvoorbeeld op het Zeiland, Vreesmarkt. Ja, op de Vreesmarkt die Zeiland, er is nog wat gebeurd, jongens. De oudere kranten, man, ja, er is een nieuw virus ontdekt op een Vreesmarkt in Leeuwen. Dat kan je je net voorstellen, dat slaat helemaal nergens op. Wereldwijd gewoon losgeert, hè? Gewoon echt de wereldmeester gewoon degen en gewoon, hè? Ja, en wie zit je opsluiten in principe? Maar ja, we zitten nog net thuis, dus we zitten wel op ons kantoor nou. Maar ja, het is... En inderdaad, nou ja, als je het in september zult, denk ik net per se die lockdown net door. Natuurlijk wel met festivals en zulke soort dingen die door waarschijnlijk wel tot in september, dat echt grote groepen mensen bij elkaar komen. Ja, nou ja, net waarschijnlijk sowieso. Nee, maar ik ben dat denk ik sowieso wel, maar ik ben heel benieuwd wat de horecasector lang gaat. Wanneer komt er een bepaalde oplossing voor? Of zo? Komt er, je is hetzelfde betinken, zo van je met z'n allen op het terras zitten, 100 meter afstand. Is dat dan leuk met z'n allen? Ja, ik heb geen idee. Maar hoe was het ik dan? Ja, ik weet het, misschien wel tot die maar gewoon een sackbag luisteren. Dat is geen geweldige band. Ja. Nou, we gaan het voor nu sackbag. In de reactie zeg je dat Sackbag een geweldige groep is die kennen dus door de coronacrisis in de jaren. Denk dus ja. Zijn we nu dan? Ja. Klap nummer 1. We hebben heel de resterende shots uit, Martijn. Nou, we klappen er een vest van Sackbag in, want het liep bij de meesten die vinden Sackbag leuk. Dus we klappen even een Sackbagje erin. En dan komen we zo weer om met een drankje. Hey, hoe ligt het op? Hey. Nou jongens, Sackbag. Voor wat er nooit van je had. Wie ik net. Wie net, maar dit is blijkbaar Sackbag. Sackbag. Shit op, joh. Sackbag. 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 Wat is dit? Kun je dit zien? Ja? Ik kan mijn kamer verlaten. Ik ga het... Wat is dit nou dan? Wat hebben we nog niet, hè? Is het een challenge? Wat is dat? Zie ik het zo? Juist, het zo. Wat nou? Wat? Een challenge, ik kom met een challenge. Doe kost mijn challenge? Ja. Sackbag is nog klaar, hè? We zijn ook gewoon erin. Ja, ik kom met een challenge. Zo. Oh, dat kost mijn challenge. Oké. De winnaar van de Jalk-prijs, die hebben we trouwens, dat wie gewoon, die man die niet spreekt. Ja, dat is een no-brainer. De nee van Jalke. Ik ga net volle oren mee zien maar een goede Jalk. Nee, maar hier krijg ik de Chinezen. Ja. Chinezen? Maar Chinezen hebben een speciaal gave, hè? Oh ja? Die ken wat. Iets met hoe het was? Die ken wat die ken wat heel veel mensen net kennen. Chinezen. Misschien was toen ook wel het kerst. Dat weet ik net. Dat waren misschien wel mijn meisje. Ja. Chinezen kennen dat. Aziaten in het algemeen als bevolkingsgroep. Ja. Wat westerse mensen net kennen. Nee. Maar mensen uit de Slavische landen die kennen het ook. Daar heet het de Slav Squad.
Oké. Ik zal er eens zien laten. Dan mag maar schakel zelf maar even horen inderdaad. Doe je eens nooit doen. Shit, dus, nou ja, het is net zo spectaculair is Nou, dit. dan kon ze er wel een beetje jongen als het is niet heel iets spectaculair. Nou, zo spectaculair is dit. Ik ken dat wel. Ja. Heel veel mensen kennen het, dus heel veel mensen in China kennen het wel. Ja. Heel veel mensen in de Slavische land, die kent het ook. Ja, praat erop. En ik ken dat dus ook, maar ik kom net uit de Slavische land, ik ben niet Chinees. Nee. Maar het gaat hierom, dat is niet voet en stabiel kort haast. En dan gaat het helemaal zo. En ik heb zo zitten, zeg maar, met de ellebogen op... Zo'n poep... ja, nee, gewoon zo ja, zitten, een zo'n beetje poep, chill zitten. iets. Ik weet het, kent u dit? Wat is dit dan? Wat doe Nee, dit is het gewoon, dit is het. Ik zie die fotten staan net, maar... Nou, ik kan wel iets naar beneden. Wat, je doet een fotten? Ik zal wel een beetje naar beneden doen. Het is wel belangrijk dat Ja, dat inderdaad. Dan zie je die fotten denk ik wel. En dat is het zo is, zeg maar. Zo. Dat is iets... Dit is iets wat dus heel veel mensen in de westerse wereld net kunnen te kennen. Oké, dat Ja. zijn Aziaten wel. Ja, Aziaten kennen het al, ja? ja. Klaas dan als door de ekkest. Misschien heb ik wel Aziatisch bloed in me. Oké, dan mag ik het nijtbaar of zo? Ja, nog maar stoet nee, hoor. Oké, wat ja. Wat dan dan? Nou ja, wat ik krijg die. Zo, en dan? Helemaal terug de knibbels. De knibbels? Ja, helemaal, hoppakee. Nee, die voeten, die voeten met blijven plot. los. Die voeten met plot blijven. Ja, dat ken je. Nee, dat bedoel ik dus precies. Dat is al iets... Ja, ik zal nog een keer voordoen. Nee, ik ken het veel dan dat. Nee, doe die voeten met plot blijven. Ah, wat een gedoe man. Als je Wat zeker dan? even vier zien Hoor, ik kan er nooit lekker zitten. Er zitten die voeten door plat op groen. Ja? Zo. Zo. Ja, ik short. En dan zo. Het krijgt het al een beetje. Ja, dat is ouderdom. Oké. Nou ja, bijzonder dan. Ja. Dat is dat de hoorkast. Hoe Nee, kwamen ze hierachter? Nou, ik weet dus bij het, ik wil aan het kijken bij mijn maten. Ja. En ik weet dat ik moest me omklaren of zo en ik moest dat pakken en toen deed ik dat. En toen zei hij, wat doorst u jong? Wat doorst u jong? Doogst u wel? Oh ja? Ja. En toen zijn ze dat er wordt dood. Nou ja, en toen, want hun kon dat net. Nee. En toevallig lees ik daar dus een stukje hoor. Ik kan het niet, zei Fiber. We hadden het inmiddels al thuis bezocht. En maak je er een foto van, of in ieder geval een filmkast, het bokkast. Ja, ik ben wel benijd op zich. Maar het is echt een ding te wijzen van dat sommige mensen het wel kennen en sommige kennen het net. Nee, hè? Bizar toch? Dus, Ja, ik ken het die niet. dus echt de fotplat en dan gewoon... Ik denk dat hij in de familie zit, want die broer kent Exciter. Ja, maar dan kent ik wel leuk zo. Oké. Nou, bijzonder jongen. Stefan durft niet eens te proberen, zei Kreja met hem. Dan weet ik die voel achterover. Misschien hier ik wel te vol drank Ik hoor. wil achterover bij proberen. Ja, wij leiden dat nog, hè? Ja, heel veel mensen die vallen achterover. Ja. Ik zou de mieter achterover. Ja, als er die achter zijn ding, die hakken er op een groen haast door, ja, dan zou de mieter achterover, ja. Ja, het is apart hè? Ik zou de mieter achterover, maar heel veel mensen met nog achterover vallen. Ja, nou sorry daarvoor. We kregen ook gewoon even een liefst traditioneel Fries drankje. Ja, lekker. Dit noemen ze ook wel Weduwe Joustra Berenburg, hè. Nou, Stuart B. Lekker. Wie kent bij deze baan? En wie ben hartstikke lijf. Levina, Leeuwhuisma. Die Was praten- Facebook in de gaten trouwens? Net, Ja, alles had ik in de gaten. Was Ik al zei in de nooit gaten, zo hè? was voor trouwens. Maar. Sjoerd, dit wie juster. Oh. Kan je hem even beamen dat je mijn live bent en mijn vriendin Lavina Leeuwen? Oh, sorry. Ik ben er meer mee met vriendin die Lavina heet. Ik ken Inge. Ik ken Inge, Ja. want ik vind Lavina wel een naam dat ik denk van, nou, die heb ik net vaak. Mhm. Dus dat ik dan denk van, hé, maar klopt dit wel? Er is nog één. Klopt, nee, ja, dat is de positieve uitleg van het Ja. verhaal. Hè? Kun je je linkerhand eens naar je rechteroor bewegen? God, krijgen we dit weer? Nee, natuurlijk wel. Hier. Je linkerhand naar je rechteroor, dat is dit Ja, toch? ja, ik ga achterom. Misschien Ja. ben ik toch echt het Chinees. Achterom. Ja, achterom. Maar dat is meer Grieks, denk ik. Nou, proost, hè? Maar hast ik nog een... Hè, dit is dan even zo'n denkje wat sommige mensen dan wel kennen horen. Net hast ik zoiets als denk van nou, kennen mensen dit? Kerst u iets? Kerst u iets? Ken ik iets wat oren meestal net Kerst u iets met je lichaam? We hebben steeds dit kunnen horen mensen net. Ik ben net, ja, hoe mag ik het zeggen? Ik ben net zo lichamelijk, denk ik.
Misschien... Nee, dat ik zo bij mijn lichaam bezig ben. Ik denk van, oh, dit is iets... dat ken ik met mijn lichaam, ken de oren niet en dan maar net. Oké. Maar nee, dat is net echt iets ook, nee. Nee. Dus dat is net echt iets waar ik me bewust mee bezig ben met mijn lichaam. Ik denk van, dit ken ik wel. Ja, ik kan heel hard fietsen. Ja, ik ken wel meest gek. Ik bedoel, ik ga naar Tour de France. Nee, ik ken echt heel hard fietsen per se. Bart kan ook iets met zijn ogen zijn wel, maar ja. Waar zei dat? Je kist iets met een eigen. Ja, ik ken maar één eigen skeelsje. Je kist met één eigen skeelsje? Ja. Zie zo. Oké. Zei je het? Ja, ik zei ja. Ja. Ken je dat? Ik had het nooit bezorgd. Ik weet niet, ik heb muziek niet, maar... Nee. Het is dus eerst een soort beeld, als je skeelsje is, dus eerst twee beelden, toch zo? Had ik door skeelsje, dus ik 2 Eduards. Ik vind, er stekt hier nog iemand een hart onder de riem. Ja. Vind ik heel mooi, Jelke. Geweldig, bedankt. Dat zie ik echt even neder nou. 20 keer op een dag aftrekken is ook knap, Eduard. Dat wordt echt jongen als iets geweldigs. Ja, dat vind ik wel heel knap. Dat ken Of ik het net. dan vat het maar hier, dat vind ik ook een probleem, maar... Ja, nee, dat ken ik in deze stream. We hebben er al gekeken. We willen er al kijken, hè? Wat betekent haartocht kruller? Eindelijk een inhoudelijke vraag. Nou, dat is voor die. Inhoudelijk is voor die. Oh ja, Bullshit is voor mij. Ja, inderdaad, ja. Nee, maar even hoe het lichamelijk. Nee, ik ben net per se zo... Ja, ik had er nooit bij nijtocht. Nou ja, misschien is dit het moment om er even uit te denken. Ja, ik had er bij nijtocht, maar ja, dan doe je het al van tevoren al, doe wist je dit al. Ja, maar dit lees ik van de weekend. Ik had al een keer eerder die. Ik had het een keer meemaken en van de weekend... verteld erover. Van de weekend lees ik toevallig de reeds over op, weet ik veel, Volkskrant of zo, stier het in. Dat bepaalde groepen mensen het wel kennen en andere groepen mensen kennen het net. Nee. Dus wie ben gewoon een andere groep mensen heet wat. Ja, ik ben er echt mee bezig. Maar haartochtkrullen, oké. Inhoudelijk even een haartochtkrullen, daar ben ik inderdaad, ja. Ik ken dingen met mijn gedachten, jongen, ongelooflijk. Ja, dat zou, ja. Ja, dat is echt ongelooflijk. Ja, dat is echt een uur te lezen eigenlijk. Ja, dat is van alles ben, joh. Haartochtkrullen? Knien 2. Haartochtkrullen, misschien wist je dat nog voor. Het is Deens. Dus eigenlijk maar zeggen ze het toch krullen. Het toch krullen. En er zit voor hat och krullen. En dat is ook voor hoed en krullen. Nou, we hadden de jongen in Nijs meer krul. Nou, hier ik destijds dat die naam betocht had, hier ik nog krul. Nee, dat is net weer. Nee, hier ik vaak een hoed op. Hoed en krul. Dus eigenlijk hoed en krullen in het Deens. Ja, dat is het. Ja. Dat is steeds maar gewoon het simpele verhaal erachter. Ik kreeg het trouwens, want ik hield Jelwijs deze livestream, hier ik het nog over het kantoor. Ja. Oftewel die geweldige serie die we ooit een keer bedacht hier. Ja. En daar stuurt hier nou een video van. Die hier dus blijkbaar een video van het kantoor. Ian had dat? Ja, Ian had Waar dat. had dat? Heel exclusief. Maar waar Dezelfde had dat? persoon die loestig zei. Kerst hem misschien even downloaden. Downloaden? Waar had ze hem heen gestuurd? Nou, naar WhatsApp. Was de app zeggen, hier maar nee. Ja. Stuur maar. Dit is lustig. Al mag ik hem naar die sturen? Ja, we horen ze. Nee, dit een horen WhatsApp? Hé? Of is het net hetzelfde? Ja, ik weet het net. Dit is gewoon mijn eigen WhatsApp. Oh, sorry. Nou, best. Zou wat? Ja, sure. Nou ben wij eens. Ho. Wat ken je dan? Ik kreeg er ook een heel mooi challenge van Ian opgestuurd. Ja. Die kan een hele voest in de molen doen. Nee. Dat heb ik zin in. Ja, maar ik blok voor de privacy het gezicht leven. Wat dan? Nou ja, goed, dat is een privacygevoelige informatie. Maar die kan dus gewoon, hoppakee, het hele voest niks van, maar. in de molen drukken. Nou, die ziet Had je dat nog eens die geprobeerd? ziet er net heel in. Hè? Wat ik zo'n haar op dit moment, ziet hij er net heel in. Prachtig. Ziet hij er heel in? Ja. Mag ik niet eens zien. Echt goed het bekje. Nee, mag je? Ja, wacht even. Ik Steven Tyler? Tja. Goeie, Eduard Rekker van de Clandestine Media Groep. Oh ja, wie bellen juist Rek? Ja. Nee, ik vind het mooi dat je bel je, want
Ik ga hier een slecht gevoel worden. Het hier net zo matten, juster. Ik wil mijn excuses aanbieden. Wat? Nee, ik hier inderdaad net sletterbak neermatten. Sorry. Nee, excuus. Ik hier inderdaad echt net zeggen matten dat Johan dieptepunt in de geschiedenis van de mensheid binnen. En dat... Wat? Sorry? Oh, dat een Mongool toegelijkt in vergelijking met jou. Nee, hier ik echt net zeggen matten. Wat? Nee, ik hier echt net zeggen matten dat jou eruit show als wie een show voor je hol in de riem. Huh? Oh! Is er echt een show voor je hol in de riem? En wanneer maakt je de behandeling hoor dan? Hallo? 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 Hoi! Ja, dat is wel... Heel bijzonder, hè? Ja, dat is bijzonder. Die heb ik echt heel lang net zien, mag ik Het zeggen. is een heel bijzondere aflevering in dit geheel. Heel bijzonder allemaal. Er kan ook wel een vliegdekschip in. Ik denk dat het om die voest gaat. Ja, daar kan ik een hele koffiemok in. Mensen die... Je bent creatief. Ideeën daarover. Creatieve ideeën. Ja. Shots. Ja, wees op de shots. Voor mij hebben we nog hier te gaan. Ja. Mijn eigen angstgekner, daar ben ik grut mee worden. Wat? Mag ik lekker spul, maar... Morgen lekker spul, maar mijn kleine feikling ben ik grut mee. Och, ja. Kleine feikling, ja, dat wie op middelbare squallen, ja. Wie het wel een... ja, daar werden we eens mee omgeriemd. Opdronken. Dan ga je een timelapse van je krijgen. Zal ik nog even zien letten? Ja, dan gaan we zien, dan denk ik het laatste shot hebben. Dus een timelapse van onwaar boven het mar. Dat zal het IJsselmar zijn. Ik zal hem wel eens zien letten. Wat deze zo, hè? Want dan is dat nummer in beeld. Hops. Ik zie er net echt heel veel onwaar. Ik zie er al heel veel Rijn van me. Wat is voor geloer, hè? Oh, wel onwaar, bliksem. Ja, wat voor geloer is dat? Dat lijkt me wel zo. Oh. Ik weet het, joh. Je had toch ook ooit een film gesynchroniseerd over een vent die net wil stofzuigen? Zo'n space geloer. Daar weet ik niks van. Maar. Wat voor dingen? Je had toch ook ooit een film gesynchroniseerd over een vent die net wil stofzuigen? Nou, daar weet ik niks van. Daar zie je net niet van ben. Een filmpje over een man die net wil stofzuigen. Nou ja, is dat net die van het theater? Daar hebben we een film van een man die wil net stofzuigen. Ja, die wil wel stofzuigen, maar... Ja, maar dat is net ding. Kleine feitje maar waarin had ik. Oh, sorry, man. Als laatste. Kleine feitje, ik zie het ding. Ik had er vannacht een wekkerlijn. Echt weer? Nou ja, kleine feitje is toch niet meer angstgekend. Daar had ik vroeger een keer verspuit. Maar misschien hoe lief kopkat erop staat. Ja, maar ik dacht een kleine feitje. Ik dacht van, komt dat van feigen? Van dat er proem of zo in zitten? Ja, van mij wel. Ja, hè? Ja. Proem. Zo heel lekker maar wijzen, maar de proem. Ja, poem. Proem. Op zich valt het wel, is het maar 20%. Ja, maar dat is een angstgekend, hè? Maar dan denk ik, maar deze maar zo dat ding op die neus zetten. Ja, dat is een beetje, ja. Dit had ik lang uit Het is honger. echt heel lang niet dat ik dit hoorde. Toen ik in Kattenbra werkte, toen kreeg ik dit nog los, maar Ja? Nou, dat leek me heel smarig dit, maar ja. Nou, ik snap wel een keer van spuit gaan, joh. Dit is net best, hoor. Ja, wat is het eigenlijk? Ja. Echt zo'n apres-ski denkje, toch? Ja. Kleine feikling. En een feikling is... Maar wat wil die ervaring dan? Doe je er een keer heel raar van? Ja, mijn oude nee ben ik heel raar geweest. Ja? Ja. Mijn eerste min ervaring met drankjes. Ja. Het kan natuurlijk ook heel min gaan, hè? Ja, ik giet er bed op. Oh, ik kreeg 49 van die dolken, niet jolken. Ik zie jou. Er werden centen nou tas eruit. Huts. Ja, je kan gewoon heel doneren nu. Zit er ook gewoon via de chat. Hè. Je kan gewoon een superchat doen en dan kan je die heel doneren. Die krijg je in principe natuurlijk veel in je geld voor, waardoor ik gewoon, ja, omdat we het leuk vinden. Dus zei ik hier van die vlog, hè? Die zo een keer maken zo KFC. Oh ja, ja. Die ene is benijd naar wat is nu uiteindelijk de lekkerste kip van de oud. Nou ja.
Zit ik wel een beetje in de vlog, dacht ik dan. Ja, maar, het zit er wel een beetje in, maar zo, ik vond KFC is gewoon een heel andere benadering van kip bereiden. Heb je KFC gooien, er zo'n knapperig laagje omheen. Dat je van erbij bent vol met kroeren die erin gooien. Ja, dat was van Horst. Ik vond KFC dat. Ik denk dat de kwaliteit van de kip daar wat leger lijkt dan bij de van erbij bijvoorbeeld. De maatje stokkenbroek van wat kip. Dus als ik kies, mag ik gewoon even van erbij. Ja? Ja. Maar is dat ook omdat het een lokaal ding is? Ja, vind ik wel. Dat speelt ik heel wat mee. KFC is gewoon een wereldwijd bedrijf natuurlijk. Die maakt allerlei producenten en zo. Ik steun gewoon de lokale piekenboeren. Ja. Dus conclusie? Nou, Van erbij. Van erbij. Maar eerder de lekkerste kip? Ja. Oké. Ik vind het gewoon net zo lekker met zo'n laagje eromheen. Dank je Eduard. Dank je wel Eduard. Ik ben het helemaal met je eens. Nou, Ze bent er maar hier. Gelukkig steeds. Ja. Oh, maar belastinggeld. Ja. Hè? Ja, jong. Ja. Nou, we pakken de laatste nog hebben. Ik meen dat dit de laatste weer. Wat hebben we nog meer dan? Misschien nog iets beker. Oh ja. Ja, dat is aan het even ter afsluiting, dat iedereen vol is. Als iedereen vol is, dan sluiten we een kroegje daar. Een kroegje daar. Nou, ik weet al welke het is. Er zit ik nog maar in. Oh ja, dat is de laatste, ja. Maar dat is echt de laatste. Ja, we waren niet in ha. Ik weet dat vier. Gadverdarrie, jongen. Deze rommel? Ja, dat is lekker. Oeh, daar ben ik contact. Maar dit is wel een heel apart flesje. Ja, een keukenfles. Wat? Dit is een zogenaamde keukenfles, dit. Ga ik u vertellen bij de slieter. Een keukenfles, dat is die broeks bij het bereiden van eten, vertelde die vrouw me. Maar wat voor eten maken ze die mij dan? Met tequila. Nou, ik weet het. Dat drinkt misschien meer 10, ze drinkt een meidje. Een keukenfles, je zit in een keuken. Als ik drinken een shotje, dan zit de fruit weer op van Vianne. Ja. Je moet de moer en ik weer hut aan het werk. En hoe moer. En die moer nee. En we zijn natuurlijk volgende week vrede. Ben we direct bij? Ja. Ben we er gewoon bij? Die komen elke dag. Maar dan, ja, ik vind het wel weer leuk om. Nou, er was nou shots, hè? Wat was dan volgende week? Ja, wat doen we volgende week eigenlijk? Volgende week doen we gewoon verschillende bieren. Ja? Ja, dan doen we gewoon even wat speciaal bier. Lijkt me lekker. Oké, lekker. Ja, mooi lekker. Want die shots, ik weet het. Ik word een beetje. Maar zie, Jelke die weet het gewoon, hè? Wat? Die zei ja, om dingen te flamberen. Oh ja, Jelke, die wordt alle van de horeca. Van de horeca, man. Die naar de kroon gewoon op horeca. Ja. Was die erbij inhouden? Want die had een soort van combinatie van whisky, bier en burger en weet ik wat dan. Sorry. Wat naad in zit. Ik verzamel alle restjes. Oh, Harry Jakers. Ja, dat drinkst om gewoon even lekker hut te gaan. Ja. Zie ik op YouTube van Steven en Kimberly Knien 2. Ja, die hangen. Ja, die Knien 2 net een. Nee, hakken het challenge. Die kennen we wel even. Ja? Ja, tuurlijk. Ja, en dan doen we daarna die shot wel. Downloaden. Hoe eerst die shot? Hoe eerst de Knien? Het is wel lastig al, ja. Ik eerst de Knien pakken. Ik pak eerst de Knien nemen. Ja, want die moet er wel in. Ja, je pakt eerst de Knien. Ik vind het zo leuk, vind ik Knien om shit leuk. Ik ben echt benieuwd hoe het met die Knien is, weet je wel? Ik moet niet om het downloaden. Machine. Knien 2? Is ja. dat hem? Ja, Knien 2, ja. Knien 2. Knien 2, oké. Nou. Wat je? Dan mag ik hem hier pakken. Dan download ik hem daar. We gaan nog één naar de Knien 2. We gaan naar Knien 2. Hier, daar ga ik hem sturen. Die jongen is echt Jeddy West, hè? Stefan Berg ja, is Jeddy West, dus, ja, dit is echt een beetje... Maar ik jongen dan voor Stefan dan net? Ja, mag de gitaar er even bij pakken? Ja, maar dat kan ik niet spelen. Doe kerst net Happy Birthdays voor? Nee. Happy Birthday sowieso. Of is er één jarig? Nou, niet in gewoon. Ergens. Wat zie je? Daar komt er bij, hè? Oh. Nou, dan wordt een hele rotsie Roberts. Er is er een jarig, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is Stefan. Stefan. Wij vinden het allen zo prettig, ja ja. En daarom zingen wij blij. Hij leven lang, hoera, hoera. Hij leven lang, hoera, hoera. Hij leven lang, hoera, hoera. Hyper de piep! Hoera! Download, ja, ik zal het downloaderen. Ja, te laat jong, Steven, wie haalt zo. Nee, hij zei jongen hoed net, te laat. Oh, dan is het al bepaald, hè?
Zo het gaat het, joh. Nou, dan zie ik het in dit filmpje een opzichtje. Weergeven in map. Toon in map, sorry. Giet hasgoed. Giet hasgoed. Er is er een jarig. Als we in de hol in het flesje. Ja. Dankjewel, zegt hij. Nou, jullie proost, filmpje Stefan, share jongen. met de knien. Hoe vier het nou is met de knien. Ja, en maar- dan pakken we het tequila. Ik wil eigenlijk wel, vind ik misschien wel leuk, Ja. om een terugkerend wekelijks ding van, hoe is het nou met de knieën? Hoe is het met de knien van Stefan en Kim? Ja, want het ben van die heel lietse, roze, haarloze dingetjes. Ja, En dat is elke week, als er nou elke week West is, dan zit er echt heel veel ontwikkeling in. Maar waar moet ik alweer knien nou? Ik weet het net, Annemarie net in ieder geval. Nee, die van die moet je knien hebben hoor. Die wil super dolgraag knien hebben. Die wil helemaal niks, die wil je knieën hebben. Maar waarom onthoudt waar die knien? Ja, dat ook net. Zie je wel het zelf net. Nee. Je zei ze met Bart, jongen, hier kom ik geen knieën. Wauw, nou ik eerst een knientje van Stefan en Kim. Goedemorgen, of middag of avond, jullie zien het 's avonds misschien wel. Een updateje van onze konijntjes. Oh, ze sliepen nog. Er zijn 1 verlen, we hadden nog 4. Een brune, een griezige, orenkleur griezig, eenmaal een vlek en een zwarte. En ze zijn al een heel stuk grutter, zodat je hem wil suggen. Zo, en dus Paula had zin in kiwi, alsjeblieft. En daar is dus Paulus, ik wil die wel een kiwi denk ik. Zo, Paulus, joe. Tot de volgende. Nou, dat wint er dan. Machtig. Er zit niet eens een hulper hierop. Hè? Verleden week hebben we nog wel even die Lisa roze. ding. Ja, niks zeggende beestjes eigenlijk. Zo is er geen kwatsie aan. En nu zit er eigenlijk een beetje als de een laatste. kring. Nou, cheers jong. Cheers, tequila. Oh, dat is heel mooi. Mooi. Lang het verkeerd trouwens. Nee, valt, Ik vind het dus wel lekker. valt me bij. Het was heel smarig, maar ja. Ugh. Oké, nou, prima. Nou, maar eens komt tot de volgende week hè. Hopelijk ben je er wel even bij. En dan verzinnen we wat nice. Vinden we het nice hè. Ja. Dolle boel. Doei. Doei. Hoi. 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 Hoi.